altijd als je ergens komt, doe alsjeblieft het tegenovergestelde van wat iedereen doet. Dan weet ik zeker dat jouw kansen groter zijn dan de rest. Want de rest doet allemaal hetzelfde. Ja, ja, je moet een uitzondering zijn. Ja, dat is niet zo slim om hetzelfde te doen. Als je een lekker wijf in de kroeg hebt, dan kun je hetzelfde doen als iedereen die in de kroeg zit. Maar dan maak je niet meer kans. Ik heb liever 20 vissen voor mezelf dan 500 vissen met 100 man. Als je 3 dagen geen beek kunt krijgen, dat kan. En binnen 1 seconde kun je de vis van je leven vangen. En dan ving ik op maandag 8 snoekbazen boven de 75 centimeter. En ik zit tegen mijn vrouw, ik ga morgen niet werken, ik ga morgen snoekbazen. Dinsdag. En het weer was hetzelfde, de windrichting was hetzelfde, de druk was hetzelfde, alles was hetzelfde. Ik had hetzelfde kunstaas, ik had hetzelfde hengels, 0 beet. Maar ze doen niks anders als 3 jaar geleden. Ja. Maar misschien is dat ook wel het probleem, dat ze nog steeds hetzelfde doen als 3 jaar geleden. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van Predator Praten, de podcast. De podcast waar we lekker ouwe hoeren over alles wat te maken heeft met roofvissen. Mijn naam is Harald Koetsier en vandaag heb ik de gast Hilco van Nuyl. Welkom Hilco. Goedenavond. Leuk dat je hier naartoe hebt willen komen. Ja, nou, plezier is helemaal aan mijn kant. Ja. Zou je eens kunnen voorstellen voor de kijkers en luisteraars die jou niet kennen? Ja, dat is zeker. Ik ben Hilco van Nuyl. De meeste mensen kennen mij misschien nog wel uit mijn Fox-tijd. Ik heb heel lang consultant geweest voor Fox Reach. En daarvoor ben ik visgids geweest, een jaar of 12. Toen was visgids nog een beetje een unicum in Nederland, er waren er maar een paar. En nu ben je over de visgidsenlopers langzamerhand. Dus wel een beetje veranderd in de wereld. En nou, toen ben ik een paar jaar eigenlijk gewoon voor mezelf gevist. En een jaar of 6 geleden zijn we begonnen met Predator Gear in Nederland. Dat doe ik samen met een compagnon en een paar leuke jongens in het team. En ja, dat gaat heel erg leuk. Beetje, ja. Een beetje je eigen dingen doen is altijd leuk in dit leven. Ja, zeker. Zeker. En je leeftijd, zou je dat willen vertellen? Ja, ik ben 56 jaar. Dus het gaat langzaam richting de 60. Dus het was wat tijd dat ik wat rustiger aan doe in het leven. Een beetje genieten van die oude dag, zeggen ze dan. Dus, maar goed, ik voel me nog steeds 55. Dus, ja. Ah, dat scheelt, dat is belangrijk. Ja, dat scheelt een jaar. Kijk, en je was een jaar of 12 visgids geweest, zei je? Ja. Was dat fulltime of deed je dat erbij, zeg maar, bij andere werkzaamheden? Of? Ja, dat deden we er gewoon bij. Maar ja, toen viste ik heel veel door de week. En toen dacht ik ook van, ja, nou, ik ben altijd alleen op pad. Dus misschien ook wel leuk om andere mensen mee te nemen. Ja, zo is dat een beetje, van zichzelf is dat een beetje ontstaan. Ik deed ook heel veel buitenlandse gasten. Ik had ook een websiteje die eraan hing. En ja, dat was toen allemaal nog een beetje een unicum. Niemand deed dat. Dus ik had wel Amerikaanse klanten. En ik had Italianen en Fransen en Zwitsers. Dat was altijd een heel gedoe met taal natuurlijk. Maar we hebben echt een hele mooie tijd gehad. Echt, met handen en voeten kun je al snel redden wat dat betreft. Ja. Ik heb ook vrienden van het leven overgehouden aan die tijd. Dus, dat is altijd leuk aan zo. Dat is altijd top. Ja. Zou je eerste herinnering op hengelsportgebied, weet je dat zo nog? Nou, maar de eerste herinnering die ik me echt kan heugen is de eerste keer. Ik viste vroeger natuurlijk altijd de vaatjes en de polders en de slootjes en de vijvers in Hoogeveen, toen nog. En ik weet nog wel dat ik de eerste keer op groot water ging vissen op het Veluwemeer. En dat is nu, ik denk 25 jaar geleden of zo. En ik, vergeet van mijn leven niet meer, ik maakte de eerste worp op groot water. Op de allereerste dag dat ik groot water viste. Ik kreeg beet en ik ving een snoek van 1,29 meter. Ja, lucky shot. Ja, dat kun je niet bedenken. En hoe lang geleden is dat ongeveer, zeg maar? Ik denk dat het nu een jaar of 23 geleden is. En toen viste niemand bijna op het Veluwemeer. Ja, wel snoekbaasvissers en palingvissers, maar op snoek viste er bijna niemand. Bertels visten daar wel eens een beetje en dat soort mannen, maar voor de rest viste daar toen nog niemand. Maar jij was toen meteen wel een beetje verpest. Want als je het over PR's hebt, als je dan meteen zo'n vis vangt, dan is dat die lol er een beetje af. Ja, dat is lastig om overheen te komen. Maar het mooie van het verhaal is, ik ben nu zeg maar 23 jaar verder op de Randmeer. En ik ben nooit meer over die 1,29 op de Randmeer gegaan. Wel op ander water, maar op de Randmeer heb ik nooit een grotere vis gevangen dan de eerste dag. En de allereerste worp ooit op groot water. Dus was het direct hoogtepunt bereikt. Ja, dat is wel een anekdote voor het leven. Ja. Ja? En je persoonlijk record, waar staat hij momenteel op, zeg maar, van alle wateren? 131,7 is de grootste die ik heb. Die had ik op volkracht gevangen. En de tweede is 131,2. Dat zijn de twee grootste vissen die ik ooit gevangen heb.
Dat, ja. Dat zijn mooie formaten. Ja. Dat zijn echt vissen voor het leven, zeg ik altijd. En je had het er al over van, toen het Veluwemeer, van snoekbaasvissers. Want toen was het Veluwemeer was eigenlijk heel ander water dan momenteel, zeg maar. Ja, nu is het helder, groenig, heel groenig water was het. En, maar kijk, de snoekvisserij toen was gewoon echt, ja. Kijk, de mensen die het toen visten, dat kun je nu als niet meer voorstellen, maar die visten een beetje voor de pot. Die paling werd meegenomen en de mensen die namen die snoekbaasjes mee om op te eten. En ja, snoek was niet zo lekker, dus niemand viste op die snoek. Dus de hele sportvisserij zoals we die nu kennen, ja, die was toen helemaal nog niet ja, er waren een paar mensen die dat deden. Er waren wel mensen die met leefde aas visten natuurlijk, maar die visten allemaal vanaf de kant tegen het rietkraag, ja. En op het grote water kwam je gewoon niemand tegen. Ja, maar ook qua visboten en apparatuur was natuurlijk allemaal nog heel minimaal. Ja, dieptemeters waren er toen al wel, maar er waren denk ik nog met een rolletje. Ja, dat was met een rolletje. Ja, ik had zelf niet eens een dieptemeter. We visten gewoon een beetje door de vaargo. Ja, dat, zo ging dat toen. En als je dan wat plantenbedden had, maar ja, qua kunstaars ook, er was gewoon niet zoveel. Dat stond allemaal in zijn kinderschoenen. Ja, ik weet nog wel dat ik toen in de hengelsportzaak kwam, toen dacht ik, nou, ik moet mijn groot kunstaars ondergaan. En toen kocht ik mij een Super Shatter App, een Rapala, die was 14 centimeter. En dat was echt, iedereen zit, er vang je niks op. Dat is veel te groot, daar kan je nooit geen snoek op vangen. Ja, we vingen ons helemaal schil op het ding natuurlijk. Maar, dus kun je nagaan wat toen groot was, dat is nu gewoon erg gewoon heel klein. Ja, dat is sowieso de laatste 5 jaar denk ik wel behoorlijk veranderd qua groot kunst. Ja, als je kijkt wat er nu aan, vooral aan grote rubber en grote pluggen. En, ja, dan begint het zo'n beetje met 35 centimeter, is eigenlijk niet groot. Nee. Ja, want het gaat gewoon naar 50. En sommigen weer bijna een pond. Ja, dat is aardig veranderd. Want ik kan inderdaad herinneren dat, we spreken over 15 jaar geleden, dat als je het over groot had, dat je inderdaad ook Salmon Fatso 14 was dan ook inderdaad. Dan was je echt lomp. Ja. En dan, als je dan wat vissers aan de kant tegenkwam, die zat allemaal wat meer warm met een hoofd te schudden van, die lui zijn gek. Want die ga je haaien vangen of zo, zeiden ze dan mee, hoor. Ja, dat is nu wel, nu zie je ze inderdaad. Die mensen leven nu niet meer, maar als die nu de huidige visserij zouden zien, dan zouden ze echt wel denken van, de wereld is helemaal gek geworden. Ja, dat is een heel groot verschil wat dat betreft. Ja, dat is een groot verschil. Zou je ons eens mee kunnen nemen in jouw visserij, zeg maar, door het jaar heen? Als je bijvoorbeeld begint met het voorjaar, hoe ziet ongeveer jouw visserij in het jaar eruit? Nee, mijn visserij die splits ik altijd in 2 stukken. Ik vis, als ik zeg maar 10 dagen vis, dan vis ik 7 dagen gewoon voor de lol en op aantallen en een beetje alles van wat je maar kan. En 3 dagen van die 10 vis ik echt exclusief op grote snoek. En dan praat ik over exemplaren van 110 centimeter en groter. Dat vind ik, voor mijn verleving is dat echt grote snoek. En als je zeg maar de opening hebt, dat is de eerste week juni, dan vis je over de aantallen, vis ik over het algemeen echt met chatterbaits en de kleinspul over de plantenbedden heen. En met groot kunstaas, dus op groot snoek vang, echt op de talutrand al. Heel veel mensen denken van ja, het is allemaal in de opening moet alles op diepte vinden zijn. Maar de afgelopen 3-4 jaar zeker is het al dat de vis al paait eind februari, begin maart. Dus die vis is al veel verder dan menig mens denkt in het jaar. Dus die grote vissen die zijn eigenlijk alweer van de ondiepe platen af op zoek naar wat grotere aasvissen langs de talutranden en op wat dieper water. En er zijn niet zoveel mensen die dat doen. Heel veel mensen richten zich echt in die tijd echt op de ondiepe platen boven de opkomende plantenbedden. En dat is niet altijd de beste keuze voor grote snoek. Ik had juni dit jaar, ben ik een kameraad van mij, die heeft een pensioen aan het Veluwemeer. Ben ik 3 dagen geweest en dan had ik 123, 121, 118 aan allemaal wat diepe water. En dan pak je de talutten dieper water zeg maar, tegen de ondiepe platen aan, om het zo te zeggen, waar die weg staat. Ik vis dan, als ik op grote snoek vis ik dan trollend. En dan zet ik zeg maar beide kanten een hengel. Dus de ene kant vis ik echt strak tegen de talutrand aan. Ik gebruik ook navionics-kaarten, zodat ik heel duidelijk die taluts kan volgen. Die maak ik dan zelf met sonarcharts. En die andere die vis ik dan zeg maar op 4, 5 meter, maar die vis ik niet al te diep. Dus vis ik zeg maar op 2 meter diep, boven 5 meter water. En die andere vis ik zeg maar op de andere kant ongeveer 3 meter diep. En die vis ik maar een aasje op 1,5 meter water. En dat doe ik ook omdat die vis dan vanaf de ondiepe kant ook beter mijn aas kan zien. Want als ik dat diep zou vissen en die vis ligt ondiep boven de talud, dan zie ze mijn kunstaas nooit zwemmen. Dus daarom vis ik die kant altijd heel ondiep. Maar alle grote vissen kwamen vanaf de 5 meter kant.
En vis je eigenlijk ondieper dan gemiddelde mens, om maar zo te zeggen, of de gemiddelde visser? Ja, ik vis het hele jaar niet diep, op diep water. Maar in het voorjaar kun je eigenlijk gewoon wel een derde van het water aanhouden. Dus dat is een beetje de graadmeter dan, dat je, zeg maar, als je 3 meter water hebt, dat je aasje ongeveer 1 meter diep loopt. Want je maakt je strijkzone, zeker op helder water, veel malen groter. Kijk, op troebel water, dan moet je vaak met rammelaars of met kustaars wat heel veel water verplaatst aan de gang, om aandacht te krijgen van roofvis. Maar op helder water heb je natuurlijk gewoon met de zichtjagers te maken, die gewoon rustig van 30 meter komen soms. Kijk, iedereen denkt een snoek komt niet, maar een snoek heeft een topsnelheid van 45, 50 km per uur. Dus als hij een afstand moet overbruggen van 10, 15, 20 meter, dan is dat voor hem 1 of 2 seconden. Ja, dat stelt niet. Dat stelt niet voor. Dat stelt helemaal niks voor. Als je hem hebben wil, komt hij hem halen. Dus je moet altijd proberen om je presentatie zo te maken dat je zoveel mogelijk kans krijgt dat ze hem hebben willen. Ja, dus hoe meer zicht je krijgt op je kunstaars, ja, hoe meer kans je hebt om een aanbeter te forceren. Dat is een beetje de truc daarin. Ja, inderdaad. En je zei van, als je op de grote snoek richt, dan doe je dat trollend. Dat is zodat je zoveel mogelijk meters kan maken. Ja, want die grote snoeken liggen natuurlijk niet dicht bezaaid. Vooral in juni heb je op dat diepere water ook nog heel veel leeg water. Omdat die kleinere vis is over het algemeen, of kleinere vis, maar de 90% van de roofvis ligt eigenlijk in de plantenbedden. Dus dan heb je nog 10% roofvis over en heel veel water als je diep water kiest. Dus dan moet je dus heel veel meters maken om actieve roofvis tegen te komen op diepe water. En er zit ook geen, daarom zeg ik ook altijd, dat van die 10 dagen vis ik gewoon 7 dagen gewoon lekker voor de lol op alles wat maar wil bijten. Dat houdt je hoofd ook gewoon goed. Want als je dat alleen maar dat andere werk gaat doen, je krijgt maar 1 of 2 aanbeten op een dag. Ja, dan is dat wel heel moeilijk geestelijk om vol te houden. Ja, dat kan heel deprimerend zijn. Ja, maar je moet er ook een beetje lol aan houden. En als je op een gegeven moment daar een plan van maakt, en je zegt van, nou, voor vandaag is het gewoon of niks, of ik vang een hele mooie. Ja, dan is dat ook goed. Maar als je dat 4, 5 dagen achter elkaar doet, dan is daar voor mij persoonlijk niet zoveel plezier meer aan. Nee, en ik neem aan als je dan de 7 dagen wat actievere, kleinere vis vist, om het zo te zeggen. Ja, maar dat vind je ook mooie meter vissen vangen. Ja, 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 zeker. He? Ja. Maar dat je ook een andere keus maakt qua kunstaas. Ja, en dan in juni vis ik over het algemeen klein kunstaas. En dat is een beetje tussen de 7 en de 14 centimeter. Dat is voor juni is dat. En dat doe ik omdat heel veel vis eigenlijk is zich nog focust op wat kleinere aassoorten dan later in het jaar. Dus als je echt in het najaar gaat komen, dan komen we daar nog wel op, dan zul je zien dat die grote vissen, die willen eigenlijk gewoon Big Macs eten. Dus zoveel mogelijk proteïne met zoveel weinig mogelijk moeite. Dat is wat ze eigenlijk dan willen. Kijk, die snoeken ook, die zijn in het voorjaar, dan is die watertemperatuur is gewoon supergoed. En meestal is dat water dan rond tussen de 15 en de 19 graden. Nou, dat is een optimale temperatuur voor roofvis. En dan zijn ze natuurlijk de hele dag zijn ze actief. Dus die blijven gewoon jagen, omdat het zuurstofgehalte perfect is in die tijd van het jaar nog. De watertemperatuur is perfect. Ze komen van de paai af, dus ze willen graag weer reserves aanvullen. Dus klein kunstaas, ja, geeft gewoon meer aanbeten dan groot kunstaas in die tijd. En dus het is belangrijker om dan diep water te kiezen met klein kunstaas, omdat je dan ook nog een keer een 80 of 90 of een 95 kunt vangen die toevallig ook op het diepe water aanwezig is. Ja, inderdaad. En je sluit eventueel andere vissoorten niet uit. Als in, nee, exact. Je kunt ook heel mooie roof blijven vangen of een mooie baas vangen. Een soft of snoekbaas op sommige plekken. Dus dat geeft ook wel weer op die grote visdagen. Ja, toch wel vaak dat je dan toch 7, 8, 9 keer beter op een dag kunt krijgen. En dat is dan wel lekker. Dat je veel, elk uurtje gemiddeld een aanbeet krijgt. Ja, ja, inderdaad. De aantallen, zeg maar, lekker bezig blijven over zo'n dag heen. En zit er ook nog verschil in de snelheid qua presentatie als je dan op de grote en op de kleine... Kijk, heel veel mensen die zeggen al, die praten over snelheden. Dus, hey, je moet 2 km per uur, je moet 5 km per uur, je moet 8 km per uur. Maar eigenlijk is dat altijd een verkeerde benadering van hoe je doen moet. Je moet de goede snelheid kiezen voor wat kunstaas wat je gebruikt. Ik zie wel eens mensen vissen en dan vist er eentje, vist bijvoorbeeld met een Savage Gear Roach. En de andere vist met een Pike Fighter. We zitten in dezelfde boot. Die mensen doen zich beide tekort. Want ze gaan dan een tussensnelheid gaan ze kiezen, waardoor die Savage Gear Roach niet meer wil lopen.
En die pike fighter weinig snelheid heeft. Ja, het heeft beide zijn eigen kracht, zeg maar. De pike fighter is juist de wat sneller en de exact. De dus je moet op een gegeven moment, als je daar, dan moet je samen een plan maken. En zeggen van, wat willen we? Willen we een groot kunstaas vissen of willen we agressief kunstaas vissen? En dan moet je dat beide gaan doen. Als je in die boot zit, want anders dan doe je die ander tekort. En dat is een heel veel gemaakte fout. Dus als je op tempo wilt vissen, wat op de vaten en de kanalen het hele jaar het beste werkt. Gewoon 5 tot 7 kilometer per uur. Ook in december, ook in januari. En op groot water, dan kies ik heel... Bijvoorbeeld als ik dit plugje heb, daar had ik die twee hele grote vissen op. Dat is een 11 centimeter plugje. Dat plugje loopt perfect als ik geen stroming heb met 4,5 kilometer per uur. En als ik wel stroming heb, dan ligt het dus meer of ik een stroming mee heb of een stroming tegen heb. Dan moet ik iets harder of iets langzaam. Maar ik kan het aan de top van mijn hengel kan ik het zien. Dus ik kijk niet naar het kunstnaasje, ik kijk alleen maar naar de top van mijn hengel. En ik heb een bepaalde vibratie in die hengel. En die wil ik ten alle tijde houden. Soms is dat 4,3, soms is dat 4,7. En als ik dat heb, voor elkaar heb, krijg ik aanbeet op aanbeet. Als ik goed zit. Op het moment dat ik dan 5,5 km per uur ga varen, of 3,5 km per uur, is het gewoon de helft minder. Meer dan de helft minder. En dat is dus niet alleen met dit kunstaasje zo, ergens en met elk kunstaasje. Je moet altijd de sweet spot van het kunstaas proberen te vinden. Ja, wat je ook gebruikt. Je moet hem in zijn kracht gebruiken, zeg maar. Ja. Dus als je dan verschillende soorten kunstaas gaat gebruiken tegelijkertijd, ja, dan is er maar één kunstaasje in zijn kracht en die andere drie niet. Dus dat is niet zo snum. Je kunt dan beter als allebei de vier dezelfde kunstaasje in verschillende kleurstellingen gebruiken, bijvoorbeeld, dan vier verschillende aasjes. Ja. Ja, inderdaad. Anders ben je zeg maar voor één hengel 100% aan het vissen en de rest... Dat zie ik wel zien met de vismaten. Sommige hebben ook vismaten die wel eigenwijze zijn en die willen dan gewoon hun eigen ding doen. En dan zie je gewoon dat ik kies natuurlijk de sweet spot voor mijn kunstaasje. En dan worden de 10 vissen gevangen en dan heb ik er 8 en hij er 2. En dan denk ik, hoe kan dat nou? Daardoor. Ja. Niet omdat ik beter kan vissen of zo. Want ik kan alleen maar een hengel in de steun zetten, dus dat kan iedereen. Je hebt de beste aasaanbieding op dat moment. Ja, je kiest dus gewoon heel duidelijk dat je je kunstaas goed kent. En dat je precies weet, als ik het zo doe, dan zwemt het perfect. En dat is met elk merk kunstaasje zo. Dus niet elk kunstaasje heeft zijn eigen eigenschappen daarin. En die moet je proberen te vinden. En dat in combinatie met niet diep vissen. Heel veel mensen ook, gaan ze niet diep vissen, dan gaan ze ondiep lopende kunstaas gebruiken. Maar... in heel veel tijden van het jaar is dat helemaal niet zo slim. Want ondieplopend kunstaas heeft een veel zwakkere actie dan dieplopend kunstaas. Kijk, als je een hele lange duiklip hebt, dan krijg je dus veel meer vibratie in je kunstaas, omdat die duiklip geeft druk. En als je een klein lipje hebt, dan krijg je dus een hele zwakke actie, want die duiklip geeft gewoon weinig druk. Dus als je dit kunstaas met weinig lijn vist, dus dieplopend kunstaas, dan kun je dus heel veel vibratie in het water creëren en nog steeds ondiep vissen. Ja, als je hem dicht bij de boot houdt. Ja, exact. Ja, maar ook werpend wel. Als je gewoon, ik heb wel eens dat ik poldervaartjes vis en die een meter diep zijn. Dan gebruik ik best wel eens dieplopend kunstaas. Dan hou ik mijn hengel heel hoog. En dan op tempo vissen. Dan kun je kunstaasje, wat normaal op 4-5 meter loopt, kan je rustig op een meter of 80 centimeter vissen. Als je maar niet te ver gooit. Ja, inderdaad. En je moet een korte worpen maken. Ja, dan heeft hij ook niet de ruimte. Nee, maar er is bijna niemand die het doet. Dus op sommige plekken is dat echt wel dressuur doorbrekend. Dat je iets gebruikt, want eigenlijk voor je denkt, ja, dat kan helemaal niet, want op de verpakking staat 5 meter. En het is hier een meter. Dus je moet je techniek aanpassen aan dat. En dan doe je dus dressuur doorbrekend. Want datzelfde slootje of vaatje heeft waarschijnlijk de hele winter al 500 vissers gehad die in de Shetland vissen waren. Omdat ze niet diep willen vissen. Ja, inderdaad. Dan kom je inderdaad... Allemaal in hetzelfde kunstaas als je toch wat ondieper gaat. En de grootste tip die je roofvissers kan geven is eigenlijk altijd als je ergens komt, doe alsjeblieft het tegenovergestelde van wat iedereen doet. Dan weet ik zeker dat jouw kansen groter zijn dan de rest. Want de rest doet allemaal hetzelfde. Ja, je moet een uitzondering zijn. Ja, dat is niet zo slim om allemaal hetzelfde te doen. Als je een lekker wijf in de kroeg hebt, dan kun je hetzelfde doen als iedereen die in de kroeg zit, maar dan maak je niet meer kans. Nee, dan spring je er niet bovenuit. Dan spring je er niet, met vissen net zo. Je moet altijd zorgen dat je je presentatie anders brengt dan de massa doet. En dan heb je altijd in percentages meer kans dan een ander. Kun je nog steeds blanken, maar je hebt nog steeds meer kans gehad dan een ander.
Dat is wel belangrijk om te onthouden. Als je dat doet in je visserij, dan zul je zien dat je gewoon resultaten krijgt en die beter zijn dan voor die tijd. Ja, inderdaad. Ja. En die periode zeg maar, dat je zo vist, tot wanneer loopt die door, zeg maar? Ik vis, dat doe ik een beetje tot en met half juli. Ligt een beetje aan het weer. We hebben natuurlijk de afgelopen 2 jaar echt horror zomers gehad. Het was echt gewoon 30 graden, 35 graden. En toen was de watertemperatuur 21, 22 graden. Ja, je moet dat helemaal niet meer roofvis vissen. Maar ja, op een gegeven moment kom je ook in een land terecht waar je van je zegt van ja, het is de hele zomer bloedheet en dan begint te regenen, houd nooit meer op. Dus je moet wel een beetje je afweging maken. Kijk, ik heb als mensen. Dat is wel een verhaal. Kijk, heel veel mensen zeggen van ja, als het water warm is, dan ga ik niet meer op snoek vissen. Want die snoeken kunnen daar slecht tegen, dat kunnen ze ook. Maar wat gaan ze dan doen? Dan gaan ze op baas vissen. En dan gaan ze met een 20 grams hengeltje gaan ze op baas vissen en dan krijgen ze er aan de snoek. Dat is wat er gebeurt. Ja, die heeft veel meer kracht nodig om daarop te vechten. Dus die snoek die vecht zich helemaal dood aan een 20 grams hengeltje. En dan zeg je, ja, maar ik was aan het baas vissen. Als je in de zomer wilt vissen, kun je beter een 130 grams hengel gebruiken en hem super strak drillen. Onthaken, versnel een fotootje maken en terugzetten dan al het andere. Wil je dat niet, moet je thuis blijven. Iets anders bestaat er eigenlijk niet. En als je dat zegt, op internet ook, ik heb er wel eens geprobeerd om er wat van te zeggen op die manier, dan word je afgebrand. Maar het is wel de beste manier om het te doen, als je het wilt doen. Ja, je laat de vis zo min mogelijk kracht verliezen. Exact. Zeg maar om met baasplugjes in de zomer met watertemperatuur van 23, 24 graden te gaan vissen. En de kans is gewoon 50% dat je dan een snoek erop krijgt. Dan is hij eigenlijk de dood opgeschreven. Ja, want je hebt geen stekken waar alleen baas zit. De loopt altijd als een baas zit er ook snoek. Ja, daarom die loopt altijd baas, en die snoek vindt die baas ook lekker. Dus daar loop je dan tegenaan. En dus, kijk, de afgelopen jaar heb ik gewoon in de zomer gewoon heel weinig gevist. Omdat die watertemperaturen heel hoog waren. En als ik een keer ging vissen, dan ging ik 's ochtends om 5 uur. En dan was ik 's ochtends om 8 uur af. En dan is het nog steeds dat je vangt, hem strak drilt, hem onthaakt, een foto maakt en terugzet. Dat is dan wel het rieteltje wat je doen moet. Ja, alles klaar hebben liggen en zo snel mogelijk. Exact. En dan, ze zwemmen allemaal weg. Je weet niet wat er achteraf gebeurt. Maar dan is die overlevingskans in mijn opinie 95%. Ja. Ja. Ja, en het kan natuurlijk altijd misgaan, zelfs als het... Dat doe je niet voor. Zelfs als het niet warm is. Exact. Wij vissen natuurlijk voor onze lol, niet voor de lol van die vissen. Dat is wel een dingetje. Hè? Die vissen vinden het niet zo leuk dat wij dat doen. Nee, dat denk ik niet. Dat inderdaad. Denk ik ook niet. Dus we doen het voor onze lol. Dus je hebt wel de verplichting om te zorgen dat je je gereedschap en je hengels allemaal goed voor elkaar hebt. Dat je je lijnen goed voor elkaar hebt. Dat je onderlijnen goed voor elkaar hebt. Dat is de verplichting die je hebt aan die vis. En dat je hem zo goed mogelijk onthaakt, zo snel mogelijk onthaakt en zo goed mogelijk verzorgt. En dat is ook het enige wat je doen kan. En als je zegt van ja, maar ik wil een visje niet beschadigen, dan moet je thuis blijven. Ja, ja. En, ja, maar dat is wat waarheid is. Een ongelukje loop je altijd wel een keer tegenaan, een diep gehaakt of dat of heb een, je. Ja, dat hoort er gewoon bij. En als je dan zegt van ja, dat wil ik allemaal niet, ja, dan moet je niet gaan vissen. Nee, dat is het risico wat je. Ja, en dat wil dat gewoon 1 keer in mijn leven gezegd hebben, omdat de moraalridders vaak van alles roepen, maar zelf niet zoveel consequent zijn in doen. Dus als je het doet, doe het dan goed of doe het niet. Eén van de twee. Ja. En maak je dan nog keuzes qua ander water als het zo warm is of dat niet per se? Kijk, ik vis zelf de meren tot en met half juli en daarna ga ik naar de rivieren. Dat heb ik altijd al gedaan, want ik vind de riviertijd van half juli tot en met midden september is gewoon een geweldige visserij. Maar daar geldt het eigenlijk niet anders. Kijk, als de watertemperatuur in de rivier 23 graden is, dan moet je echt stoppen. Want dan is het water bijna overal 23 graden. Want de rivier is altijd in beweging. Ja. Dus kijk, als je watervis die stilstaand zijn, dan, als het water 20 graden is, dan denk ik dat je als een snoek vangt op 6, 7 meter, dat het water misschien maar 12, 13 graden is. En op de rivier is dat niet zo. Ja, op stilstaand water zitten er echt lagen in met verschillende temperaturen. Ja, maar dan moet je echt wel heel diep gaan vissen. Hè? En in de rivier wordt het echt door elkaar heen gemengd. Exact. Dus de temperatuur, die boventemperatuur die je op de meren vist, dat is echt een boventemperatuur. Maar als je een temperatuur mist in de rivieren in de zomer, is dat eigenlijk wel een temperatuur die 80% accuraat is voor het hele water. Ja. Dus dat is wel een verschilletje. Ja, inderdaad. Dan kunnen ze ook niet de diepte in om weer exact. Waar meer zuurstof zit, om maar zo te zeggen. Ja, inderdaad.
Dus dat is een beetje wat ik doe. En kijk, in de zomer is het eigenlijk gewoon zo vanaf half juli. Dan richt ik me steeds meer op dieper en dieper water. En dus laat ik de planten bij eigenlijk al een beetje achterwege. En dan ga ik gewoon steeds meer tussen de 3 en de 7 meter vissen. En dan kun je gewoon echt spectaculaire dagen beleven, hoor. Dus echt, En wat is de reden erachter? Want je hoort ook veel dat juist in die periode dat ze de plantenbedden opzoeken omdat daar juist zuurstof uitkomt, zeg maar. Nou, kijk, als je in de bootvisserij hebt, dan zul je zien dat de plantenbedden het allerbeste zijn in de ochtenduren en in de avonduren. En dat komt omdat die aasvis die overnacht op het ondiepe. Dus alle aasvis die je overdag op het diepe water ziet, die trekt s'avonds tegen de schemer allemaal het ondiepe op. En wat doen die roofvissen? Die gaan mee. Want die zit achter die prooivissen aan. En in de ochtend kun je eigenlijk hetzelfde ritueel alweer zien, dat die aasvis, een gedeelte van die aasvis, komt weer uit die plantenbedden weg en die gaat weer naar wat dieper water toe. En dan beweegt die roofvis weer meer mee. En die vissen, die roofvissen die achterblijven, dat zijn eigenlijk vissen die nog niet groot genoeg zijn om vrijelijk op open water te kunnen overleven. Ja, dan als je een snoekje bent van 60 centimeter, ja, dan is het niet zo wijs om op groot open water, zonder beschutting, in de ronde te gaan zwemmen. Dat is niet zo slim. Dus de aantallen kleinere vis in de maanden juli, augustus, september, die zijn vele malen groter op het ondiepe dan op het diepe. Maar de aantallen grote vis zijn op het diepe veel meer dan in juni. Omdat die al vrijelijk kunnen bewegen. Ook al van de ene stek naar de andere stek gaan. Ja, die hoeven niet beschut te blijven. Die hebben geen natuurlijke vijanden van de soortgenoten meer. Dus de grotere vissen van 80 centimeter en groter, ja, worden de aantallen visserijen op diepe water in die maanden veel en veel malen beter. Ja, en als we dan nog even terugpakken nadat je zei dat je naar de rivier op ging, zeg maar, van half juli tot september. Ja. Ook snoek of vis je dan alle soorten? Ja, ik vis heel veel op roofblij de laatste 2 jaar. Dat vind ik echt heel erg leuk. En dat is ook echt een hele goede tijd voor roofblij. Want er is natuurlijk geen vis die een betere aanbeet geeft dan een roofblij. Dat is echt geweldig. Maar de stekken waar je roofblij vangt, en meestal is dat ook in de avonduren dat je de roofblij heel goed kunt vangen. Dat zijn vaak de ondiepe platen, net uit de stroomnaad. Ja, die zijn voor snoek ook heel goed. Een combinatie eigenlijk. Ja, dus je hebt altijd wel een hele gave combinatie tussen die twee. En dat is ook werpend dan? Of? Ja, roofblij kun je wel speedrollen. Maar ik vind dat zelf niet de allerleukste visserij om te doen. Want dan moet je echt wel knettergat. En dan moet je de molen helemaal openzetten. En je moet je duim op de spoel houden. En nou ja, dat is nog wel een dingetje. Dus ik doe dat eigenlijk alleen maar werpend. Ja, dat vind ik echt een leuke visserij. Dat is ook echt een leuke zomervisserij. Ja. Ja? Ja, ik heb mezelf afgelopen zomer inderdaad ook iets meer in verdiept. Maar het is ook inderdaad, je hebt wat meer kans op allerlei soorten. Ja. Je vist wat licht, dus in principe heb je overal, hoe groot of hoe klein de vis ook is, heb je toch wel een wat leukere sport op, zeg maar. Ja, het is gewoon echt een hele leuke visserij om te doen. Tenminste ga ik er ook laat weg, dan ga ik om rond 1 uur of 4 ga ik weg. En dan vis ik gewoon echt lekker door tot donker, tot 1 uur of 11. Ja. Ik heb een mooie avond gehad. En als je een goede roofblijfstekker hebt in die tijd, dan kun je echt wel spectaculaire avonden beleven, hoor. Ja, dat... En dan ook met topwaders of alles. Alles. Alles wel. Net wat loopt, zeg maar. Ja, ik probeer gewoon te kijken wat ik mis op begin met een bleed. En als dat niet wil, ga ik naar een topwater of naar een plugje. En roofblij is gewoon een apart dier. De ene dag moet het dit zijn, de andere dag moet het dat zijn. Maar dat is ook weer het leuke ervan. Ja, blijft puzzelen. Ja, en als je ziet jagen, dan kun je ze haast niet vangen. En dan valt er stil en dan kun je ze wel vangen. Dat is een bijzonder dier. Ja. Ja. En na die periode, zeg maar, als je dan weer van de rivier afkomt in september of eind september? Ja, in september gaan wij de laatste jaren altijd naar Scandinavië. Dus de septembervisserij in Nederland, die slaan wij meestal een beetje over. Maar we hebben wel jarenlang echt septembervisserij knetterhard gedaan. Dat ging wel vaak naar de echt grote wateren, naar Volkerak. Of naar het Hollands Diep of Haringvliet of Gooimeer. En dan visten we echt met groot kunstaas op 2 meter water, 1,5 meter water, net boven de planten bij de langers. En dat was voor echt grote snoek, was dat echt wel echt. In Nederland is dat echt wel een aanrader om te doen. Onverzwaard rubber. En dan een snelheid van zo'n 3 km/u, dus iets sneller dan in de winter. En belangrijk daarvan is als je
meeste mensen kiezen dan hele lange trajecten. En wij vissen echt heel korte stekken. Stekken van, nou, ik denk 300 meter. En dan de hele dag blijven vissen. En je wacht gewoon net zo lang tot daar een grote vis op komt. En die actief is en die bijten wil. En dan krijg je over het algemeen, als je een dag vist, toch wel 4-5 goede vissen op een dag. En dan praat ik wel over meter plus vissen. Ja. En die stekken van 300 meter, zeg maar, waar baseer je zo'n stek op? Waarom kies je voor een bepaald deel? Ten eerste wil je gewoon over het algemeen wil ik watervogels hebben. Dus ik wil of aalscholvers zien of ik wil futen zien. En dat is gewoon een indicatie dat er gewoon goed aasweer zit. Dat is het enige wat ik daarvan weten wil. Want verder wil ik met aalscholvers niks te maken hebben. Maar daar zijn ze wel handig in. En je leert gewoon in de loop der jaren gewoon welke stekken wel lopen en welke niet lopen. Kijk, de belangrijkste tip die je een visser kunt geven is van je moet ophouden met wat niet wil. Dat is de allerbelangrijkste tip. Want heel veel mensen die doen dingen en doen maar door en door en door en door, terwijl het resultaat nooit goed genoeg is. Ja, als je gaat strepen blijft vanzelf over wat je wil. Ja, ik heb op een gegeven moment als ik een nieuw water kies, dan kies ik gewoon 4 zones uit. En die 4 zones die vis ik gewoon knetterhard. Dus daar zit ik echt heel veel uren in. En op een gegeven moment blijft van die 4 blijft er misschien maar 1 over, maar die heb ik. En dan pak ik er 3 andere bij en die vis ik dan weer knetterhard. En als ik hoop dan dat daar weer 1 bij zit. En op die manier krijg je natuurlijk steeds meer en makkelijker goede stekken. En die stekken zijn eigenlijk elk jaar gewoon goed. Ja, als je eenmaal een goede stek hebt dan... Ja, dan... of de mensen moeten er wat in veranderen. Dus als de beroepsvisser erop is geweest of ze zijn met een zandzuiger bezig geweest, dat het daardoor wat verandert. Of ze zijn met waterstanden bezig, dat het stroomt in één keer of niet stroomt. Maar als dat allemaal niet zo is, dan zijn die stekken eigenlijk gewoon jarenlang gewoon goed. Kijk, wat belangrijk is, als je een goede stek hebt, dat je hem niet kapot vist. Dat is het allerbelangrijkste. Het is heel, je bent heel gauw geneigd om een goede stek te hebben, dat je daar gewoon elke keer heen gaat. Maar... Ja, dat is een jachtveld hebt voor een jager. Als je daar 100 konijnen hebt zitten en je schiet er elke keer op die konijnen. En op een gegeven moment, die konijnen die zijn niet dom, die blijven allemaal in de grond. En met vissen is dat net zo. Dus als ik een goede stek heb, dan vis ik hem, als ik zeg maar een 3-daagse vis op de grote meren, dan vis ik elke stek een dag. En dan hou ik ook hoe goed hij ook is, dan kom ik een dag later niet terug. En op die manier, als je dan 3-4 weken later weer zou komen, dan kun je die stek alsnog een keer vissen. En... Dat werkt over het algemeen heel goed. Kijk, maar ook qua collega-vissers kijken natuurlijk allemaal wat je zit. En, dus als je dan elke keer op dezelfde plek zit, dan komen er ook steeds meer boten. Ja. Hè? Dat is gewoon een gegeven. En ik gun iedereen zijn vis, maar niet op mijn visdag. Ja. Dan wil ik hem zelf graag. Dus dat, zo ga ik met stekken om. En zo ging ik vroeger met gidsen ook met water om. Heel veel gidsen, die gidsen eigenlijk altijd dezelfde stekken. Dat heb ik nooit gedaan. Ik heb gezegd, ik wil 4 meren goed leren kennen. En daar heb ik heel veel tijd en energie in gestoken. En dan viste ik gewoon elke week een ander water. En op die manier hield ik al die wateren voor mezelf heel fris. En zodat als er iemand die meegaat, dan ook gewoon een hele goede kans heeft om een paar mooie goede vissen te vangen. Ja, inderdaad. Als jij natuurlijk 7 dagen achter elkaar bij wijze van spreken op dezelfde stekken loopt te hameren, dan heeft degene op de eerste dag een meer percentage... kans op een grote vis, zeg maar, dan degene die de 7e dag... Zo is precies. Kijk, als je een grote vis vangt, ja, dan is de kans heel klein, of hij moet niet zo slim zijn, er zijn er wel een paar van, maar dat je morgen niet weer vangt. Dat is over het algemeen, kun je wel van uitgaan, dat je hem de eerste paar dagen niet weer kunt vangen. Nou, en iedereen die op een gegeven moment een gidsdag wil boeken, die moet je als gids, vind ik wel, moet je in ieder geval de mogelijkheid geven, om de kans te geven om een mooie grote vis te kunnen vangen. Het is niet gezegd dat het gebeurt, maar ik moet wel dus zorgen dat de omstandigheden zo zijn, ja, zo dat je de kans zijn, krijgt dat het lukt. En dat ben je dan aan iemand verplicht. Ja. En op die manier hou je het ook voor jezelf, als je voor jezelf is en dat systeem aanhoudt, dan hou je je stek ook heel fris. En dan hou je dus gewoon langere, mooiere visdagen over dan als je wat kapot vist. Ja, inderdaad. En als je eenmaal een stek kapot vist, dan is het ook, ook gebeurd. Dan is het over. En dan heb je alle uren voor niks erin gestoken. Ja, al die jaren, soms wel jaren. Ja, want je had het erover dat je bepaalde zones heel hard afviste, zeg maar, om een water te leren kennen. Ja. Hoeveel tijd? Ja, dat zal verschillend zijn. Maar als wij najaar vissen, vissen we 2 stekken op een dag die allebei niet groter zijn dan 300 meter. En dan vissen we over het algemeen 10 uur. Blijf jij, dus elke stek van 300 meter krijgt 5 uur.
Dan blijf je gewoon, ondanks of het wel of niet loopt, blijf je gewoon dat je weet dat ze er zitten. Als ik weet dat mijn stekken op orde zijn, dan kan ik wel weggaan, maar waar ga ik dan naartoe? Ja, dan ga je zoeken op plekken waar ze waarschijnlijk niet zitten. Ja, maar je hebt ook gewoon dagen bij dat ze niet willen. Ja. Maar dan willen ze 3 kilometer verder ook niet. Nee. Nee, en je weet natuurlijk op het moment dat het wel losgaat, weet je dat ze er zijn. En ja. Ja, dan moet je zorgen dat jij er ook bent. Ik heb stekken bij waar ik gewoon de hele dag, waar je 3 dagen geen beet kunt krijgen. Dat kan. En binnen 1 seconde kun je de vis van je leven vangen. Ja. Dat kan. Dat weet ik 100%. Dat hij er zit. Hij moet alleen doen. En als hij het doet, is alles vergeten. Dat is wat de waarheid is. Ja, dat zeker, zeker. He? Dan ben je vergeten dat je er zoveel uren ja, en zoveel blanks hebt gestopt. En iemand anders dan zegt van ja, ik heb dat 3 uur gedaan. En die gaat dan on tour. Dus die gaat de wijde wereld in. Die heeft veel minder kans om ook die grote vis te vangen dan ik. Want hij weet dan niet meer of zeker weet of hij er zit. En ik weet 100% zeker dat hij er zit. Dat weet ik. Ja, nu heb ik ooit wel eens een keer gelezen van jou dat je... volgens mij, als ik het goed begreep, zei van als je een stek hebt waar je kleine snoek vangt onder de 80 centimeter, ja, laten we zeggen, dan zit die grote snoek er niet. Nee. Dus daar ben je ook echt van overtuigd. Ja, daar ben ik 100% van overtuigd. Ja, maar dan praat ik over 115 en groter. Ja. Dat is een echt grote snoek. Maar je hebt best kans dat als je 30 meter verderop gaat, in dezelfde zone, dat die daar wel zit. Die grote vissen, die liggen bij elkaar. Dat is echt een mooi verhaal. Een jaar of 8 geleden kwam ik uit Zweden weer. En dat was in eind juni. Toen kwam ik bij Kees van Dorp, van het Tweede Meerpension. En ik zeg tegen Kees van, zo mogen we door het ijs gaan vissen? Hij zei, dat is goed. Eind juni. Wij een plekje opgezocht, midden op Veluwe Meer. En het is eerlijk waar, ik wil Kees navragen. Vingen we een snoekbaard van 93 centimeter op 5 meter water. We vingen een snoek van 121, 100 snoek van 26 en 100 snoek van 28 in een tijd van 1,5 uur. Dus mijn allerbeste visdag ooit. Met dode haas op 5 meter water, met een pensel. Dus gewoon de vis op de grond. Eind juni. Heel statisch eigenlijk, zeg maar. Gewoon dom naar een dobbel kijken. Dat is eigenlijk wel weer wat je toen straks zei, dat je het anders aanpakt dan de rest, zeg maar. Ja, maar ja. Ik wist van die stek, dus want dat, ze begon natuurlijk, hoe pak je die stekken trollend aan, dat ik grote snoek ving op die diepe kant elke keer, in juni. Dus ik denk, ja, maar als ik dat met een plug kan, dan moet dat met dode aas ook kunnen. Het resultaat was toen dat ik het 1000 keer beter dan ik ooit met een plug gevangen had. Want die snoeken waren in één keer allemaal gigantisch groot. Ik heb nog nooit van mijn leven daar meer dan 120 op een dag gevangen. Okay, normaal gesproken, toen ik echt op grote snoek viste, ik heb echt wel jaren gehad dat ik dat alleen maar deed, dan ving ik 720 gemiddeld per jaar. Maar daar jaagde ik voor naar het Haringvliet en naar het Volkenrak en ik reed de hele wereld over. En dan maakte ik 100 visdagen per jaar. En nou houden we er in één keer 3 op een dag. Ja. Met een dobber. In juni. Dus dan ga je eens bij jezelf natuurlijk wel nadenken van ja, als dat zo is, dan is dat geen toeval. Het is geen toeval dat we daar die 3 grote vissen vingen en die hele grote snoekbaas. Dus na die tijd ben ik dus echt dat spelletje gaan doen om langs die talutranden te blijven vissen in die tijd van het jaar. Omdat ik wist dat het geen toeval was dat die grote vissen daar zaten. Want eentje is toeval. Maar 3 in 1,5 uur, dat is geen toeval. Nee. Nee, dat kan niet. Dus... En het is me nooit meer gelukt om die 120'ers te vangen, maar ik heb wel hele mooie snoeken gevangen op die manier. Ja, inderdaad. Dus dan doe je eigenlijk, ja, probeer je zoiets uit om maar zo te zeggen. Ja. Maar daar leer je dan eigenlijk weer heel ja, veel dus van. Ja, dus de les is gewoon, als je zo'n stek hebt en je zou met dood aas dat gaan vissen in die maanden van het jaar, dat je wel eens hele mooie vissen kunt vangen die je in de winter niet kunt vangen. Dat zou nog wel eens de les kunnen zijn daarin. Ja. Ja. Ik heb met fireballen ook, hè. Iedereen die fireballt in... Zodra de nachtvorst komt, dan beginnen de mensen met doodazen en te fireballen. Ja, ik fireball en ik doodaas heel veel in de zomer. Want denk je dat die zomervissen niet eten of zo? Die eten allemaal gewoon vissen, hè? Dat is winters, maar dat doen ze zomers ook. En er is niemand die het doet. Alleen, de truc is, je moet je stekken goed op orde hebben. Kijk, in de winter heb je het voordeel dat die vis massaal bij elkaar zit. Op winterstekken zitten al die aasjes bij elkaar. En in de zomer heb je natuurlijk gewoon dat die vis... Ja, bijna op 100% van het water zit. Dus je daar trollend of werpend je stekker zo op orde kunt krijgen dat je weet dat je gewoon mooie vissen vangt. Dan is het heel slim om diezelfde stekker af te vissen bij doodaas. Ja, want dan is het natuurlijk, ja,
in de zomer, zeg maar, als ze meer verspreid liggen, kun je trollen natuurlijk veel meer water afvissen dan ja, dat je vaaien. Ja, maar op een gegeven moment zul je ook in de zomer wel merken dat je gewoon zones krijgt waar je veel meer beek krijgt dan andere zones. Dus die zones laat je alweer achterwege, die druk je alweer weg. Dus en als je dan die gebiedjes gewoon maar weer kleiner wilt maken. Kijk, als je gewoon met fireballs om de gang wilt gaan of met sleepdobbers, dan mag dat stekje ook rustig een kilometer zijn. Dat maakt niet zoveel uit. Ja, dan kun je gewoon rustig op en neer. Ja. En dat werkt gewoon heel erg goed. Voor grote vis. Ja, inderdaad. Dat is wel leuk hoor. Ja, dat geloof ik direct. Ja. Nou ja, en dan ga je zeg maar richting, richting de herfst, tegen de winter aan met je visserij zeg maar. Ja, we vissen dus september vissen we nog zo'n beetje op die afstervende plantenbedden. En ik heb ook wel kennissen en kameraden die dat nog wel langer doen. Maar dan zie je ook zien dat die gemiddelde maat weer kleiner wordt. Want dan krijg je gewoon weer schuilvis, noemen we dat. De schuilvis is roofvis die te klein is om op open water te overleven. Dus zeg maar tot 75 centimeter. Dat is ook wel een dingetje. Want heel veel mensen zeggen altijd van, kijk, op de randmeren, of op alle grote wateren, krijg je 90% van de vis is natuurlijk kleiner dan 85 centimeter. Ja. Ja, dat is zo simpel is het. En niemand vraagt zich af. Oh. Sorry mensen, de vol vliegt hier in de route. Niemand vraagt zich af, 's winters, waar niet 85% van de vissen zit. Want er zijn natuurlijk stekken bij in de winter, dan moet je helemaal schil kunnen vangen aan snoepjes van 60, 70, 80 centimeter. Ja. En die stekken zijn er zat. Maar die moet je ze veel dieper tegen de rietkragen aanzoeken en op de ondiepe platen. Want die kleine vis zit allemaal in schuilposities, dus waar nog steeds vegetatie staat op de bodem, waar riet staat. Want daar zit al die kleine vis. Dus als je heel veel vis wilt vangen in de winter, dan moet je dus niet in de haven zijn, dan moet je dus niet op diep water zijn, maar dan moet je dus stekken zoeken zoals ik net beschreef. Want daar ligt dus 80, 85% van de snoek. Ja, omdat die nog steeds anders zelf de prooi wordt. Ja, exact. Dus die kan de haven niet in. Nee. Dat is op zich wel, klinkt wel logisch inderdaad. Dus, ik ben wel eens op aantallen wezen vissen op de randmeer in de winter. En dan vingen we dat, klinkt heel bizar misschien, maar dan vingen we er gewoon makkelijk 30 op een dag. Dan heb je nog een leuke visdag. Ja, zeker. Ja, en als je dan gewoon mooi licht materiaal gebruikt, een klein spul, dan heb je ook nog leuke sport. Ja. Dus, en er is niemand die het doet. Echt niemand die het doet. Nee, je ziet de meeste, het gaan toch duiken of de havens in of de diepere gaten. Op ja, het dus wat je krijgt is dat je 99,9% van de vissers hebt op 3% van het water. Ja. Dat is wat je dan krijgt. En ik geloof niet dat die 99,9% van de vissers allemaal vis vangen, dat geloof ik niet. Nee, er zullen er genoeg... Dat kan niet. Hè? Als wij vroeger naar Elburg gingen, dan praat ik over 12 tot 15 jaar geleden. Dan gooiden we de auto daar bij de helling neer. En dan gooiden we daar drie hengels met een aasvis. En dan vingen we in de middag 5-6 meters makkelijk. Als je dat vandaag de dag doet, dan moet je een week zitten. Zo simpel is het. Ja, maar die vis is er wel. Alleen die vis is zo gedresseerd dat ze gewoon niet meer doen. Ja. Want dus, ik heb wel eens een dag gehad. Ik kwam van het Veluwemeer af. En dan vaarde ik even een rondje door de haven heen. Dat was op een zondag. En toen telde ik 250 dobbers. Ja, en dan zag ik een auto aankomen. En er zat een mannetje in. En die kwam ook met twee hengels. En die denkt, nou, ik ga er mooi tussen zitten. Maar dan hoeveel kans maak je dan allemaal vissen? Want dat kan toch niet? Hè? Nee, dan is gewoon loterij. Exact. Dan kan je beter gewoon naar een plekje gaan waar niemand zit. Dan heb je meer kans dan als je hem daar tussen gooit. Maar mensen zien dat en denken, ja, hier zit alle vis. Dus hier moet ik dan vissen. Nou, zoals ik net al zei in mijn visserij, ik zoek dus altijd naar plekken en naar werkwijzers uit dat ik het anders wil doen dan de rest. En waarom? Omdat ik dan de rest kwijt ben. Dat je het voor jezelf hebt. Dat ik het voor mezelf heb. Ja. Ik heb liever 20 vissen voor mezelf dan 500 vissen met 100 man. Ja. Ja, want dan ga jij niet degene zijn die de 20 vangt, zeg maar. Die 20 ga ik ook niet vangen, maar dan weet ik zeker dat ik meer kans op me beter krijgen dan die 500. Ja, inderdaad. Echt. Dat is wat ik eigenlijk altijd zoek. En niet alleen dat, maar vissen is ook een stuk ontspanning en een hobby. Dus als je op een gegeven moment de hele week knetterhard gewerkt hebt en je gaat een dag weg, ja, dan wil ik ook gewoon lekker op mezelf zijn. En dan wil ik in de natuur wezen en dan wil ik gewoon een mooie, leuke visdag hebben. En dan wil ik niet tegen 300 Duitsers aankijken. Bijvoorbeeld. Nee, inderdaad. Dat. Ja.
En dat is voor iedereen is dat verschillend. Maar voor mij is dat belangrijk. Dat ik, als ik wegga, dat ik gewoon een leuke dag wil hebben. En ook als ik dan niks vang, heb ik alles zelf fout gedaan. Ja. En daar kan ik ook prima mee leven. Ja, dan leer je ook weer van... Ja, en soms kun je gewoon alles goed doen en niks vangen. Dat is ook het leuke van hengelsport. Dus, in onze visserij kun je nogmaals kun je gewoon de perfecte aarsaanbieding hebben. Je kunt perfecte hengels hebben, je kunt perfecte stekken hebben en geen beek krijgen. Dat kan. Maar daar kan ik wel mee leven. Ja, als het niet te lang duurt. Ja, als het niet slag op slag heeft, want dan doe je iets verkeerd. Dan heb je een van die onderdelen mist. Ik heb een jaar of 8 geleden ging ik snoekbaars op zwarte water. En toen ving ik op maandag 8 snoekbaarsen boven de 75 centimeter. En ik zit tegen mijn vrouw, ik ga morgen niet werken, ik ga morgen snoekbaarsen. Dinsdag. En het weer was hetzelfde, de windrichting was hetzelfde, de druk was hetzelfde, alles was hetzelfde. Ik had hetzelfde kunstaas, ik had hetzelfde hengels, 0 beet. Dat is vissen. Ja. Hetzelfde plekje. Ja, dat blijft natuurlijk het mysterie. Maandag goed, dinsdag hopeloos. En misschien woensdag wel weer goed. Dat weet je niet. Ja, maar toen moest je werken. Ja, je kunt niet maar blijven. Nee, zitten. Inderdaad. dus... Ja, de vis moet ook meewerken. Moet gewoon willen. Je moet alles zelf in orde hebben. Maar hoeveel lol is er aan als je dan morgen gaat vissen en je weet bij voorbaat, nou, ik krijg er 15. Als je dat bij voorbaat weet, ik denk dat je dat dan 3 jaar doet en dat je dan stopt. Ja. Want er is dan niks meer aan. Nee, dan is de uitdaging weg. Dat is weg. Ja. Dus het leuke ervan is ook het onvoorspelbare. En soms moet je knetterhard voor werken en soms springen ze in de boot. Ja. Nou, en dan, als je dan in de boot springt, dan zeg je gewoon tegen jezelf, ik heb heel goed gedaan. Ja, zeker. Zo werkt het wel. Maar die dag dat je geen beet, maar je hebt best zo goed gedaan. Hè? Maar dat geeft gewoon een ego-gevoel van, ik ben de beste. En dat maakt het vissen ook gewoon leuk. Dat je gewoon, dat het onvoorspelbaar blijft. Dat vind ik tenminste. Ja, dat zorgt voor de uitdaging. Ja. Je moet je altijd aanpassen aan bepaalde dingen. Want je kunt niet continu hetzelfde spelletje blijven doen en denken dat je dezelfde resultaten krijgt. Exact. Dat werkt niet. Nee. Maar dat werkt in niks zo. Ja, als iedereen met voetballen precies hetzelfde trucje uithaalt, dan elke verdediger weet wat trucje er komt. Dus er worden steeds minder doelpunten gemaakt. Je moet elke keer een nieuw trucje bedenken om dat doelpunt te blijven maken. Als je dat maar doet, en open-minded daarna blijft kijken, dan zul je ook zien dat je resultaten gewoon beter zijn dan een ander die dat niet kan. Maar dat is overal zo mee, wat je ook doet in het leven. Je moet gewoon altijd zorgen dat je iets nieuws bedenkt of een andere benadering kiest of een andere plek of een andere diepte of een andere techniek of noem het maar op. Kijk maar naar plastic vissen. 3-4 jaar geleden, die plastic jongens, die vingen gewoon op stekken. Nou, daar keek ik gewoon mijn ogen uit. Die vingen gewoon 20-25 vissen met gemak. Op diezelfde stekken vandaag de dag, diezelfde jongens vangen er met moeite 6. Maar ze doen niks anders als 3 jaar geleden. Ja. Maar misschien is dat ook wel het probleem. Dat ze nog steeds hetzelfde doen als 3 jaar geleden. Inmiddels is het bekend bij de vissen, zeg maar. Ja, exact. Ja, de vissen zijn ook gewoon, die zijn niet gek. Dus, en dan zeggen ze, ja, die vis is weg. Nee, die vis is niet weg. Die vis weet precies wat jij aan het doen bent. En die weet echt wel wat nep is en wat echt is. En zodra je zeker weet dat het nep is, gaat hij niet bijten. Nee. Dan gaat hij niet doen. Nee, inderdaad. Ja. En als je dan nog iets verder gaat in je visserij, maar dan ga je richting de winterperiode. Kijk, de winterperiode, deze winter dan niet, want we hebben natuurlijk alleen maar 1 grote moezon gehad. Ja, dat was meer herfst, een lange herfst. Het was 30 graden en het begon te regenen en het heeft nooit meer opgehouden met regenen. En het is natuurlijk overal een drama met waterstanden en met kleurdoorzicht. En dus dit jaar kun je het niet als leidraad daar nemen. Maar normaal gesproken is die wintervisserij, ik ben niet zo'n havenvisser. Terwijl dat heel effectief kan zijn. Als je gewoon met dobbers en zo in de haven gaat liggen, dan kun je echt hele, hele goede visdagen hebben. Ik zoek het graag wat meer op het wijd. En dat is niet omdat het beter is, dat is eigenlijk moeilijker. Maar dan ben ik gewoon weer op mezelf. Dat vind ik fijn, dat ik gewoon met mijn bootje, dat ik daar gewoon mijn ding kan doen. Dan is het eigenlijk gewoon heel traag vissen, is eigenlijk gewoon wel de sleutel. Dus als je gewoon op groot water, dan vissen we gewoon met grote rubber. Dus 40 centimeter of 45 centimeter. En dat water, dan vissen we meestal stekken waar we heel veel aasvis vinden. Dus ik vaar net zo lang tot ik weet waar ik aasvis heb. En dan zet ik gewoon waypoints en dan vis ik die stekken de hele dag. En dan vis ik weer, en dat is wel een belangrijk ding op de hond, je vist nooit te diep. Ik vis echt
ook in de winter, nou, maximaal op half water. Dus als het 5 meter diep is, dan vis ik op 2,5 meter diep qua presentatie van mijn kunstaars. En dan varen we meestal zo'n 2 kilometer, 2,2 kilometer per uur. En als we met dood aas vissen, dus met sleepdobbers en met fireballs, dan varen we zo'n 0,7 kilometer per uur. En daar doen we eigenlijk weer dezelfde techniek als in het najaar. Dan kiezen we die stekker weer en die maken we weer niet groter als 200, 300 meter. En dan vissen we gewoon de hele dag die twee stekken, zolang de aasvis er maar is. Je hebt ook wel dagen bij dat die aasvis nikken begint te zwemmen. Ja, dan moet je even zoeken dat je aasvis weer vindt. Maar over het algemeen 80% van de tijd is die aasvis gewoon wel redelijk steady. En dan vissen we nog omdat dat soort stekken. En voor extreem grote snoek, en dan ga ik een groot geheim vertellen wat niet zoveel mensen weten. Dan moet je in de winter, dan moet je diep water hebben met aasvis aangrenzend aan paaistekken. En paaistekken zijn ondiepe platen met beplanting die in de luwte liggen. Dus vaak is dat een kom of een eiland, of maar iets wat uit de wind kan liggen. En als je daar diep water voor hebt, dat is de ideale plek voor alle grote snoek. Want, en waarom is dat zo? Brasem, die blijft heel lang door eten, fourageren in de winter op de oude plantenbedden. En die hebben dus een paar tijdstippen in de dag dat ze van het diepere water afkomen, op het ondiepe gaan vreten op de plantenbedden en dan terugkomen. En als je die stekker goed op orde hebt en je blijft daar aan de voorkant voor zitten, dan kun je 120 eens vangen. Want die zitten daar op die brasems te jagen, zeg maar. Ja. Die grote, de hele grote vissen, die willen eigenlijk maar 1 of 2 jachtbewegingen doen in 24 uur. Zo weinig mogelijk lichaamsbeweging met zoveel mogelijk proteïne. Dat is wat ze willen. Dat zijn ook de stekker waar we Fly vs. Jerk mee wonnen. Ik heb volgevist voor Fly vs. Jerk van Nederland natuurlijk. Het jaar daarvoor was het net niet, maar hebben we 2 hele grote vissen verspeeld. Anders hadden we waarschijnlijk ook gehad. Afgelopen keer hebben we wel gewonnen. Het zijn allemaal stekken die daar nog voor doen. Dus diep water, aangrenzend aan paaiplekken, met aasvis op het diepe. En daarom is het wachten op die brasem wil komen, op het ondiepe, op te vreten, ja of nee. Op het moment dat die brasem van het ondiepe afkomt, krijg je beet. Jij vist als het ware diep af, of het diepe vis je vist. We blijven op het diepe vissen, ja. gewoon tegen de luutrand aan. Ja, en het moment dat die brasem in beweging komt van het ondiepe, die weer het diep water op gaat zoeken, dan dat activeert zodra de snoek. Zodra die brasem van het ondiepe afkomt, dan waaieren ze een beetje uit. Dat kun je ook heel duidelijk, als je het livescope hebt, kun je dat zien. En dan zijn ze het kwetsbaarste. En als een grote snoek aanwezig is, is dat vaak het moment dat de aastijden gaan komen. Ja. Dat is natuurlijk, op dat moment is het een zwemmend buffet, zeg maar, voor de snoeken. Ja, dus als je de paaiplekken heel goed in de smiezen houdt in begin juni, eind maart is eigenlijk nog beter. Eind maart kun je heel goed zien wat de paaiplekken zijn. 12 maart is mijn verjaardag. Dat is meestal de ideale graadmeter dat ik de paaiplekken heel goed kan afvissen. En dan heb ik de paaiplekken heel goed in beeld. En dan weet ik eigenlijk ook al wat voor hele grote snoek, als dat diep water aangrenzend is, in de winter mijn topstekker gaan worden. En ik geef nou iets weg, maar dat heeft me de afgelopen jaren gewoon echt heel grote vis opgeleverd. Ja. Dus dat is wel iets leuks voor de luisteraars. Dat is goed onthouden, in je voordeel gebruiken. Ja, en dan is werpend gewoon het allerbeste, omdat die zones vaak heel klein zijn en die stekjes heel klein zijn. En dan kunstaas gebruiken wat je heel langzaam kan vissen en onverzwaard. Dus dat loopt dan meestal 1 meter of 1,5 meter diep. En dan echt heel langzaam vissen. Het is echt tergend langzaam draaien. En met het minste geringste wat je voelt slaan. Want soms zijn de aanbeter ook van grote vis veel zachter dan je denkt. Soms denk je gewoon dat je wat raakt. En sla maar, maar meestal is het beet. Ja. Ja. Nu heb je al een paar keer in je verhaal gehad over, over de trek van vissen, zeg maar de migratie. Ja. Dat is wel een belangrijk onderdeel in jouw visserij. Ja, ik denk dat het heel belangrijk moet zijn voor iedereen zijn visserij. Want als je het over paaigedrag hebt en over migratiegedrag, ja, dat zijn natuurlijk wel 4 evenementen in het jaar waar je heel goede vissen kunt vangen. Kijk, voor de paaien natuurlijk, om daar even op door te gaan. De paaien begin maart heb je op een gegeven moment, als je op de ondiepe zones komt en je vangt allemaal mannetjes van 70 tot 80 centimeter, dan ben je een week te vroeg. Dat is een beetje de stelregel.
Dus je jezelf een stek en een week later vist, dan kom je de grote dames tegen. Die mannetjes zijn altijd eerst. En daarna komen de grote dames. De dames komen pas ondiep op het moment dat ze klaar zijn voor de paai. Eerder komen ze niet. Dus als je die zones hebt van mannetjes, dan weet je al, nou, ik zit nog een beetje een dag of 6, 7, 8 voor de trek voor de vrouwtjes. En dus dan weet ik al van, oké, als ik die mannetjes heb, dan betekent het gewoon dat ik dieper moet vissen. Want die vrouwtjes, die mannetjes zijn er nu. Dus dan vis ik gewoon weer die 4, 5, 6, 7 meter voor een grote vis. Wil ik aantallen vangen, dan blijf ik dus op die meter, op anderhalve meter, op die mannetjes zitten. En voor de migratie is dat eigenlijk hetzelfde verhaal. Kijk, heel veel mensen denken, migratie, dat heeft met watertemperatuur te maken. Dus als het koud wordt, dan begint die vis te migreren. Nou, die watertemperatuur die is eigenlijk helemaal niet belangrijk. Die vis die migreert 100% op het licht. Dus als de dagen korter worden, dan begint de vis te migreren. En of het water nou 7 graden of 15 graden of 12 graden is, eigenlijk is dat elk jaar nog hetzelfde geweest. Die dagen worden op een gegeven moment korter, en meestal is dat zo'n beetje half september. En dan begint die vis te migreren. En als je dan bijvoorbeeld kijkt naar de grote meren ook, momenteel zijn er nog 2 trekroutes. De eerste enige trekroute is daar een diepe gat waar altijd de zandzuiger lag. Daar ligt de hele winter helemaal vol met iedereen. Want vroeger had je dat niet. Het was veel meer bijvoorbeeld allemaal 5 tot 7 meter. Er trok alles bijna de havens in. Nou, nu is het dus gewoon een heel gedeelte wat die put intrekt en een ander gedeelte trekt de havens in. En als je naar half september kijkt, dan zul je zien dat de aasvis meestal op het helft van het meer zit. Dus als ik bijvoorbeeld op Bremerhoek zit, dan zit de aasvis meestal nog tussen Bremerhoek en de Kink. En dan per week zijn ze dichter op Elburg. Maar dat geldt de andere kant op, net zo naar Harderwijk of waar maar heen. Of je nou op het Veluwemeer vist, of op het Gooimeer, of op het Haringvliet, of maakt allemaal niks uit. Die zones zijn allemaal hetzelfde. Die vis trekt naar winterstekken toe. Of heel diep water, of beschutting. En ze kiezen naar diep water omdat daar een constante watertemperatuur is. Onder de 12 meter heb je een zone dat het water niet meer afkoelt. Dus het water blijft altijd constant op dezelfde temperatuur. Dat noemen ze een spronglaag. Dus dat is een reden om vis te overwinteren. En de andere reden om vis te overwinteren is dat ze gewoon uit de stroming willen liggen. Dus dat je... Kijk, een vis wil 's winters niet zwemmen. Want zwemmen kost lichaamsenergie. Dus ze willen op een plek zitten waar geen stroming is, dat ze niet hoeven te bewegen. Want hoe meer je beweegt, ja, hoe meer energie je gebruikt, hoe meer je moet eten. Dus die twee stukjes zijn voor winterstekken heel belangrijk. En heel veel mensen denken dus pas dat die witvis begint te trekken op het moment dat je nachtvorst komt. En dat is meestal november. Die zijn dus 6 weken te laat. Die vis is half september al begonnen met trekken. Dus die is op zijn laatst eerste week oktober in Elburg. Als wij de laatste week september en de eerste week oktober dat soort stekken voorkant havens vissen, hebben we slag op slag beet. Omdat we op de intrek zitten van de vis. Dan trek je echt met de vis mee, om het zo te zeggen. Juist. En met de uittrek is hetzelfde verhaal. Die uittrek is meestal al zo rond 12 februari. Dat kun je ook wel zien op die dieptemeters. Dan zie je de eerste week februari is die haven nog vol, kom je derde week februari je haven leeg. Maar niemand heeft dat moment meegemaakt dat die haven leeg kwam. Maar er is dus 10 dagen geweest dat daar vis naar buiten gekomen is. Ja. Als je dat weet, dan kun je dus die zones afwissen waar het ook is. Ook die diepe gaten. Op een gegeven moment komt die vis uit die diepe gaten naar het ondiepe toe. En die tijdstippen zijn hetzelfde. Die dagen worden weer langer. Zoals in het najaar de dagen korter worden, worden ze in het voorjaar weer langer. En die vis gaat gewoon zich klaarmaken voor de migratie naar de paaiplekken toe. In het voorjaar. En dat doen ze niet op temperatuur, dat doen ze op licht. En er kan een dagverschil in zitten, maar geen week. Nee, inderdaad. En dan moet je erbij zijn. Dus als je dat op alle wateren die je hebt op die manier benadert, dan is het gewoon, dan heb je gewoon 4 weken in het jaar dat je gewoon vol op de vis zit op de goede plek. Kijk, en in de veengebieden, daar is het nog veel eerder. Want het water is daar veel ondieper. Dus daar is vaak nog een week of 10 dagen eerder dan op de grote wateren. Dan is het vaak zelf al begin februari dat die winterplekken leeg beginnen te lopen. Ja, inderdaad. Ja. Dat heeft te maken, zeg maar, dat ze daar... de watertemperatuur. De dagen worden langer. De dagen worden langer en de watertemperatuur stijgt daar harder. Dus daardoor is het daar iets eerder in combinatie. Maar op de grote water is het eigenlijk altijd gewoon 12 februari, 15 februari, vis weg.
En als de vis zeg maar een richting de winterstekker trekt, dus als je het zeg maar nou ja, over de herfstperiode hebt. Ja, half september. Trekken ze dan over het ondiepe richting ja, het, of het diepe? Of verschilt ja, dat dan weer per formaat vis? Of? Over het algemeen komen ze over het ondiepe. Ik heb een paar plekken bij waar het op diep komen, maar 80% van de water komen over het ondiepe. Dus op anderhalve meter water. Dus dat zijn eigenlijk als je dat... Dat doen ze natuurlijk omdat ze daar redelijk veilig zijn. Ja. Maar als je dat dus weet en je kunt als het ware meevissen met nou ja, de migrerende vis dan... Exact. Ik heb gewoon gehad dat ik gewoon... Ik heb al 2 weken achter elkaar gehad dat ik gewoon elke dag op een pak aasvis zat. Wat elke dag 400-500 meter verderop zat. Gewoon richting de winterstek. Ik kon gewoon per dag gewoon meevissen. En het enige wat er kan aan verschillen is dat gebeurt wel eens, dat je in september en ik een hele koude nacht krijgt. Dan gaat het nog veel harder. Dan beginnen ze nog harder te zwemmen. Dan zijn ze binnen 3 dagen zijn ze in de wintersterk. Maar zoals de afgelopen jaren gingen, was het zo'n beetje 500 meter per dag. Dat ze schoven. Ja, inderdaad. En dat zijn ook bepaalde periodes van een dag? Of nee, dat je gewoon merkt. Dat is het gewoon per dag. Blijven ze ook gewoon vaak hangen. Want in die tijd van het jaar kunnen ze ook gewoon nog eten. Dus blijven ze gewoon op de ondiepes, op de plantenbedden of op de beestjes zitten of op de mosselen. Dat blijft gewoon doorgaan. Kijk, die vis eet zolang die kan. Kijk, het is net als je. Het is net als je vroeger in Amerika had met die buffels en zo. Die beesten die werden geboren en die wisten precies waar ze heen moesten. Migratieroutes noemen ze dat. En die gingen ook gewoon op licht. Begint dat gewoon spulletje gewoon te lopen. En dat gaat daar gewoon heen. Die vis weet niet waar Elburg ligt, of waar Harderwijk ligt, of waar Huizen ligt, dat weet hij niet. Hij weet alleen maar wat in zijn genen zit, dat hij daarheen moet. Ja, dat is natuurlijk ja, gedrag. Exact. Dus hij heeft daar geen. Hij moet gewoon. Hij gaat. Ja. En nu had je het toen straks al even over dat je in september vaak richting Scandinavië ging. Ja. Dan ga je daar een week of een periode. Meestal gaan we 2 weken. Meestal vroeger gingen we altijd een week en nu gaan we meestal 2 weken. En dan pakken we een combinatie. Kiezen we eerst even 2 dagen Denemarken. En dan steken we gewoon met de auto over en dan gaan we gewoon naar Zweden. En op terugweg pakken we weer 2 dagen Denemarken. Omdat dat op de helft is. Niet meer en niet minder. Je zou ook gewoon met de boot over kunnen gaan als je een weekje gaat. En vroeger gingen we het voorjaar. Maar het voorjaar is natuurlijk gewoon de echte ondiepe visserijen, de baaien. En zeker in het gebied waar wij heen gaan, rond het Vaarnemeer. Daar is het gewoon heel erg tricky met die baaivisserij. Als die temperaturen iets anders lopen dan je denkt, dan zijn ze weer net uit de baai en dan zijn ze net weer niet in de baai of weer wel. Dus je blijft er heel erg zoeken. Dus we hebben gezegd dat we ons echt op die grote vissen gaan concentreren in het najaar. Dus we gaan meestal de eerste week september, de laatste week augustus. Omdat het daar al vroeger donker wordt dan hier. Dus dan moet je iets eerder zijn. En ja, dat is gewoon een geweldige visserij. Dus echt, in het begin visten we alleen Vaarnemeer. En daar zijn we op een gegeven moment mee opgehouden. En dan zijn we echt die binnenmeer gaan vissen. En dan moet je een beetje weten wat je doet. Maar als je daar de goede binnenmeren hebt op een gegeven moment, dan kun je echt spektakel beleven. Ik weet, van het zomer ben ik dan, was ik gewoon met Leen, mijn vrouw, een weekje gewoon op vakantie bij Andy. En kennis van mij, Brekken, die waren daar ook op vakantie en die hadden wel een visboot mee. En die jongens die vingen niet zo heel goed. Ja, was nu ook iets van 70, 80 centimeter en die wouden graag een hele grote vangen. We hebben meegenomen naar het binnenmeer en dat is wel een beetje geluk, maar die jongen ving die dag 1,30 meter. Het zijn een mooie vissen. Ja. Die zijn in Zweden denk ik nog iets zeldzamer ja, dan hier. Een 130 vis in Zweden is een 140 vis in Nederland, ja. Zeg ik altijd. Dus dat is echt uniek. Kijk, in Zweden zijn natuurlijk die seizoenen zijn heel kort. Dus die vis kan niet zo lang doorgroeien. Die passieve tijd, dat ze weinig eten en weinig bewegen, die is veel groter veel langer, dan in Nederland. Ja. Ja, omdat ze heel snel donkere dagen hebben daar. Dus de 130 in Zweden is echt uniek. Maar als je de goede meren hebt en je hebt de goede tijd van het jaar, ja, dan kun je wel in een week tijd wel 1 of 220 vangen. Ja, maar je hebt natuurlijk wel, het water heeft daar wel veel potentie, laat maar zeggen, qua aasvissen, qua grootte, qua noem het allemaal. Alleen de visserij is gewoon compleet anders dan in Nederland. Het is echt, ik weet wel, de allereerste keer dat ik naar Zweden ging, was ik echt vol vertrouwen. Ik denk, nou, dan ga ik er 50 vangen en dan komt het helemaal goed. Heb ik echt gewoon 3 dagen, in 3 dagen tijd 1 keer beet gehad. Dus dat was wel even een wake-up call.
En toen ben ik ook gewoon met Andy gaan praten, met jongens die daar altijd vissen, dit en dat. En dan bleek ook gewoon dat je op de Nederlandse manier daar gewoon niet zo heel veel succes hebt. Daar is het echt, zeker in het najaar, is het gewoon belangrijker om gewoon op diep water, heel ondiep te vissen. Dus als je 30 meter water hebt, of 20 meter water, of 15 meter water, dan moet je je aasvisje nou, maximaal 2 meter diep laten lopen. En dat zijn wij natuurlijk helemaal niet gewend over dat soort dieptes. Ja? En als je dat wilt doen in die tijd van het jaar, ja, dan kun je echt... En je houdt de baitballs in de gaten. De baitballs zijn gewoon hele grote ballen met aasvis. En die vind je gewoon meestal op de 8 meter of 9 meter diepte. En zodra die van 7 meter omhoog komen naar de oppervlakte toe, dan moet je erbij zijn. Dan moet je als een malle gooien. Want dat zijn de momenten dat de beten komen. En dan is het gewoon echt hele spectaculaire visserij. Maar ook daarin moet je natuurlijk wel gewoon tegen jezelf zeggen, oké, grote snoekvissen in Zweden is moeilijker dan grote snoekvissen in Nederland. De kans dat je hier een 115 frank is makkelijker dan in Zweden. Maar als je dat kunt doen en je hebt een kans om zo'n vis te vangen in zo'n omgeving. En je bent er echt helemaal in de prairie. En we hebben plekken waar rijden we 45 minuten met de auto, kom je gewoon geen mens tegen. Ja, en dan met je gaspitje tussen de middag of de avond gewoon een hamburgertje eten. En dikke buizen boven je hoofd. En geen auto's horen, geen muziek, geen kinderen, helemaal niks. Ja, dat is voor mij is dat de ultieme. En dat stukje Zweden echt, vind ik gewoon prachtig mooi. De echte vrijheid en wildernis. Dan voel je echt alleen op de wereld, zeg maar. Exact. En er zijn zoveel binnenmeren in Zweden. Zeker in het gebied van Dalsland. Ja, dat doen ze voor 1000 meren gebied. Ja, je kunt daar meren vinden waarvan... jij misschien de enige boot bent geweest die dat de afgelopen 10 jaar is geweest. Dus als je een beetje de bekendere meren met de goede trailerhellingen achterweg wilt laten. Want ook de Zweden zijn wat gemakzuchtig, die kiezen ook vaak voor de mooie helling. En je wilt gewoon ietsje meer prutswerk doen om je boot erin te krijgen. Ja, dan kun je echt topdagen beleven. Ja, dan vang je echt snoeken die... Die nog nooit gevangen zijn, die nog nooit zo hard opgaan dat je denkt van wat gebeurt me hier. En ja, en dan ook, daar kun je ook weer kiezen weer de aantallen hebben. Kijk, als je daar gewoon aantallen wilt vissen, dan moet je gewoon weer boven het gras. Hier in Nederland vissen we heel veel boven fonteinkruid. En in Zweden vissen ze boven gras. Heb je wel een klein beetje fonteinkruid, maar meestal is het gras. Dus op een meter, anderhalve meter diep. En dan kun je dus gewoon hele goede dagen met aantallen hebben in september, eind augustus. Maar dan vis je dus gewoon weer wat kleine kunstaas. Maar ook leuk om te doen. Ja. He? Maar dat is in Scandinavië en in Denemarken is eigenlijk hetzelfde verhaal. Daar vissen we ook gewoon op die manier. En ja, het is gewoon echt een prachtige visserij. Echt een aanrader om iedereen te doen. En wat je in Zweden moet gebruiken is een blauwe kleur. Dat is over het algemeen het allerbeste. Als je een blauw hebt, is het altijd goed. Ik weet niet waarom, maar blauw werkt altijd. Te maken met misschien de aassoorten die daar zeggen ze maar. Zitten, of? Ik weet het niet, maar... Ik heb wel een maat gehad die had een blauwe bussenjurk en ik had een gele en hij had er 12 en ik had er 1. Ja. Dus ja, dan moet ik maar een blauwe hebben. Ja, inderdaad. Ja, daarna dan gaat alles wat meegaat moet blauw zijn. Nou, een dag later al, want dan was hij hem kwijt natuurlijk. Even kijken, nu had ik gevraagd of je iets had willen meenemen uit je hengelsport, wat voor jou een grote betekenis heeft. Of, ja, nou, dus, ten eerste... waar ik al mee begon met die snoek van 129, ja, die jerkbait is er natuurlijk niet meer. Maar dat was een bosslot precies op deze kleur. Die heb ik nieuw laten maken door Erik. Dus dat is voor mij een ultiem dingetje natuurlijk, dat je al dag eerst, zoals ik begon ook de eerste dag op groot water, meteen zo'n vis vangt. Dus deze plug, die vis ik ook niet, denk ik. Dat is gewoon een eerbetoon aan die allereerste grote vis. En mijn PR-snoek heb ik gevangen op een Nulsmaster. In een hele homo-kleur. Roze met geel en een klein beetje blauw op de buik. Een Nulsmaster Invincible 25. Die 131,7. Die hadden we op 9 meter water. Eigenlijk met oversteken van de ene stek naar de andere stek. Dat is eigenlijk ook nog wel een beetje een gelukssnoek geweest. Nou, dat moet je er nooit bij zeggen. Nee, maar dat was het wel. Maar dat maakt niet uit, want ik had hem. Ja, dat is het belangrijkste. Ik heb echt op mijn knieën gezeten in de boot, want hij wou me niet opgeven, joh. En ik had hem gezien en ik wist dat hij enorm groot was. Dus uiteindelijk hebben we hem binnen boord gekregen. En dit is ook echt een plug voor mij
ja, die ik nooit meer mag verspelen. Dat, voor de rest nog een heel goed kunstaasje voor mij is geweest, wat heel veel voor mij betekent. Dus ik heb samen met Dirk van der Molen, wij praten veel met elkaar en op een gegeven moment zei ik tegen hem, Dirk moet een bepaalde kleurcombinatie maken, dan moet een chartreuse wezen met groen en met grijs. Heeft hij deze voor mij gemaakt, een Ernie. En ik heb op deze plug meer dan 500 snoeken gevangen. En hij leeft nog steeds. Dus dat is wel kwaliteit. Ja. En je hebt ook een imitatie Ernie's, maar die gaan geen 500 snoeken vangen, dat weet ik zeker. Dus dat is ook een. Ja, niemand, de luisteraars kunnen het natuurlijk niet zien, maar je kunt ook zien dat hij helemaal ja, dus, aan de barrel is. Ja, die heeft wel aardig wat meegemaakt ja. In zijn carrière, zeg maar. Exact. Nou, en dit jesje plugje is natuurlijk voor mij gewoon speciaal geworden vorig jaar, omdat ik dus in 3 dagen tijd 220 is ving in juni. Op het diepe water, zoals ik verteld had. Dus dat is ook een speciaal dingetje. Ja, en natuurlijk de good old Screaming Devil. Zonder verf. Ja. Van 100 grammer. Dat heb ik ooit gekregen van Henk Simons. En Henk Simons is wel een grote voorbeeld voor mij geweest. Toen ik echt begon te vissen was Henk altijd wel de inspirator. Henk was een mens. En jammer genoeg zit hij niet meer in de hengelsport. Maar die gewoon heel open en eerlijk en nooit geen geheimen had. En als je hem aansprak dan had hij altijd tijd voor je. En maakte hij een praatje met je. En gaf altijd tips. En dat heb ik toen van Henk gekregen. En ik weet niet hoeveel vis ik hierop gevangen heb, maar dat is echt gigantisch. In de beginjaren was het gewoon vals spelen met zo'n ding. Dat is nu niet meer zo, want die vissen zijn er blijkbaar aan gewend geraakt. Maar toen we hiermee begonnen te vissen, dat was echt gewoon, was gewoon irritant. Als je zo'n ding niet had, dan werd je chagrijnig. Zoveel ving dat. Dus, en het verhaal van Henk Simons, een van de grootheden voor mij uit de hengelsport. En al die vissen die ik erop gevangen heb, en hij is helemaal zilveren, hij was rood met zwart. Dus dat is voor mij echt een uniek kunstaasje. Ja, en de grote keten Gatfish natuurlijk, waar ik gewoon heel veel mooie vis op gevangen heb in Scandinavië en Zweden. Waar we Fly vs. Jerk mee wonnen. Dat is echt was wel een mijlpaal voor ons team ook, dat gelukt is. Kijk, we hebben hele goede vissers natuurlijk bij Gator, met Alexander Lexen. Ja, die komen natuurlijk ook gewoon in een vreemd land. Zoek het dan maar eventjes uit en hoe het allemaal werkt en hoe het allemaal moet. Ja, en dat die jongens toch... met dat kunstenaar zo gepresteerd hebben, ja, daar ben ik echt wel heel trots op. Ja. Ja. Op het moment dat zij wonnen, mag iedereen rustig weten, was ik best wel een beetje emotioneel. Ja. Ja. Ik weet hoe moeilijk die stekken zijn om dat soort vissen te vangen. Kijk, iedereen zegt van, dat is makkelijk, dit en dat. En dan, 120 is vangen in de competitie is niet makkelijk met een camera de hele dag op je neus. Dat geloof mij dat. Dat is echt vraagt het uiterste van een mens. Het voorvissen ook, jongens, hebben 14 dagen lopen gooien met beest van 350 gram. De hele dag door, die was wel helemaal aan de latten. En als dan dat soort resultaten komen, en ik weet ook hoeveel liefde en zij in het kunstaas hebben gestoken om het te ontwikkelen. En als het dan uitbetaalt, ja, dat vind ik uniek. Daarom is dat voor mij speciaal. Nou. Even kijken. Nu wou ik het nog even hebben over 2024, want het is nu redelijk het begin. Ja. Heb je voor 2024 nog tripjes of plannen? Ja, zeker. We gaan natuurlijk zeker weer naar Scandinavië. Dat is een gegeven. Ik wil nu een voorjaarsvisserij gaan doen op het grote water, het Haringvliet. Want ik wil dit jaar heel dikke baas gaan vangen. En dat is wel redelijk goed water voor grote baas. Dus ik wil eigenlijk mijn doel is om gewoon minimaal in 5 dagen tijd om 5 hele grote baas te vangen. Het liefst boven de 50 centimeter, maar 45 plus, daar doe ik ook alles voor. Dus dat is eigenlijk wat ik dit voorjaar op in ga zetten. En dan hoop ik dat we gewoon een beetje normale zomer krijgen. En dat we eindelijk een keer weer een mooie zomerseizoen krijgen op het G4. Dat is eigenlijk wat ik eigenlijk hoop. Ja. En dat we gewoon weer mooi van 20 graden temperatuur buiten, 23 graden, gewoon lekker in een t-shirtje. En gewoon weer mooie dagen beleven. Dat is eigenlijk wat ik zou hopen voor het komende jaar. En dan gewoon voor de rest aan de plannen vasthouden zoals ik het de afgelopen jaren gedaan heb. Want dat bevalt me gewoon heel goed. Ja, je hebt natuurlijk al die jaren naar een bepaalde visserij gewerkt die je goed ligt en die niet goed werkt, zeg maar. En, exact, ja. Dus ik hoop ook dit jaar nog een... In ieder geval een 125 plus te mogen varen, dat hoop ik echt. Daar ga ik ook echt mijn best voor doen. Maar dat is nooit geen gegeven. Hè? Maar als hij niet komt, dan ben ik net zo gelukkig als hij wel komt. Maar ik ga wel mijn best ervoor doen, omdat hij komt. Ja. Ja. Nu heb ik nog 6 open vragen en 10 keuzevragen voor je. Oké.
Ga ik even beginnen met de 6 open vragen. Is er iets in jouw boot wat onmisbaar is in je visserij? En dan bedoel ik natuurlijk niet een onthaaktang of een hengel of kunstaas, maar iets wat niet per se nodig is, waarvan je wel zegt van, als ik dat vergeten ben, dan baal ik er wel behoorlijk van. Nou, mijn gasbrander is sowieso een beetje, dat moet wel mee, want dat moet wel een beetje gegeten worden. Maar wat echt voor mij noodzakelijk is in de boot, is dat ik mijn navigatieskaarten bij me heb. Ja. Dat is voor mij alles. Kijk, iedereen zegt van dieptemeters, dit en dat. Nou, 80% van mijn visserij is gebaseerd op mijn waterkaarten. Waar ik alle taluuts in heb staan, waar ik alle dieptes in heb staan. Ik heb alles ingekleurd, dat ik precies weet waar, hoe en wat. Elk regeltje staat erin. Als dat niet zou werken, dan ben ik echt ongelukkig. Ben ik echt ongelukkig. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ik weet mijn eigen visserij dat dan inderdaad... Die staat altijd open op een groot scherm, zeg maar. Exact. Als mijn zonnetjes niet werken, dan word ik zenuwachtig. Ja. Wat in de visserij beheers je nu wat je aan het begin van je viscarrière gaat of willen beheersen? Hoe bedoel je? Is er iets, een techniek of een bepaalde aspect uit de visserij waarvan je zegt... Wat ik de afgelopen 3 jaar geleerd heb, is natuurlijk gewoon jerkbaiten met lange hengels. En toen, een jaar of 10 geleden, toen wij allemaal aan jerkbaiten waren, waren we allemaal een hengeltje aan jerkbaiten van 1,80 meter tot maximaal 2,20 meter. En ik ben met de Scandinaviërs in contact gekomen jaren geleden en die keken mij allemaal lacherig aan. Want ik met dat in die mini stokje daar aan het doen was. En die drukte mij een 2,40 meter of 2,50 meter hengel in de hand. En zeggen, je moet gooien naar de horizon. Dat ben ik gaan doen. En dat heeft mij zo gigantisch veel snoek opgeleverd. Want met korte hengels is natuurlijk gewoon het nadeel dat je heel weinig afstand kunt overleggen. Die vis is altijd relatief dicht aan de boot. Ja, je hebt die hefboom niet. Exact. En je moet wel wat specialere kunstaasjes voor hebben, wat specialere jerkbaits. Kijk, een glider werkt gewoon heel slecht dan een lange hengel. Maar als je gewoon een hybride jerkbait hebt, of je hebt een gator jerk, of elke andere Scandinavische jerk, die kun je echt gewoon weggooien en dan op één tempo binnendraaien en af en toe een verlangzaming of versnelling in je binnendraaien doen. En daardoor krijgt het jerkbait een bepaalde actie. En dan kun je natuurlijk in één keer heel ver van de boot gooien. En zeker in Scandinavië was dat succesvol. Omdat de vis daar een beetje bootschuw is. Die komt daar op water waar normaal niet zo vaak een boot komt. Dus die boot geeft een schaduw op dat hele heldere water. En die vis is daar een beetje bang voor. Dus veel vis wordt ook gevangen op ver van de boot af. Dus ik ben dat in Nederland gaan doen. Op stekken waarvan je dus ook denkt, van ja, hier zit heel veel hengeldruk op. Gooi ik van ver van de boot af gaan jerkbaiten. En dat heeft gewoon echt goede resultaten opgeleverd. Dus weer een nieuwe benadering op de oude stek. Ja. Hè? Ja, je kunt grotere afstanden, waardoor je inderdaad schuwere vissen... Dus we gebruiken dan hengels van 2,40 meter tot 2,50 meter van ongeveer 130 gram. En dan werkt dat echt, echt heel goed. En je kunt eigenlijk met elke jerkbait vissen, behalve met een glider niet. Want met een glider moet je echt erin slaan. En als je dan, vooral vanaf een boot vist, maar ook vanaf de kant, dan zie je elke keer meer top in het water. Ja. En dat werkt gewoon niet. Dus je moet of zijdelings kunnen tikken, of je moet de actie kunnen geven met de reel. Ja, inderdaad, met de slagen van de reel. Ja, exact. Ja. Als ik dat 10 jaar geleden had geweten, dan was ik helemaal koning geweest. Ja. Welke visserij of welk aspect uit een bepaalde visserij zou je graag nog aan jezelf willen verbeteren? Poeh. Nou, dat is een lastige, want eigenlijk alles wat ik leuk vind... Ja, daar heb je al zoveel tijd in gestoken. Ja, en ook wel met zoveel mensen gevist die daar heel veel verstand van hadden. Dat je dan ook weer je eigen twist eraan kunt geven. Ik denk dat ik in de baasvisserij nog heel veel dingen kan leren. Dus ik ga nu met een baasvisser gaan we op pad. En dat zou ik echt nog willen hebben, om echt de baasvisserij, een grote baas. En dan geen winterbaas, maar voorjaarsbaas. Ja. Want dat is net iets meer een uitdaging, denk ik. Omdat daar de finesse in te krijgen van wat de tricks zijn om dat goed te kunnen doen. Ja, dat is nog maar een stukje wat ik erbij zou willen hebben. En voor de rest dan moet ik maar een keer gaan big game in Afrika of zo. Ja. Nu heb je ongetwijfeld al met veel mensen gevist, maar met wie zou je graag nog een dagje willen vissen? En het hoeft niet iemand uit de hengelsport of een visser te zijn. Maar als je één iemand mag noemen waarvan je zegt, die wil ik nog wel een dagje op de boot hebben. Nou, ik heb een oude kameraad van mij en die heeft een spierziekte en die kan eigenlijk niet zoveel meer en die zit aan huis gekluisterd. En ik zou ooit nog wel eens een keer
iets willen regelen dat ik met hem nog een keer een dag kan vissen. Maar dan moet ik echt iets met wat voor een rolstoel toegankelijk is of zo. Dat moet ik nog een keer realiseren in mijn leven. Dat zou ik nog maar een keer willen. Ja. Ja. Het zou mooi zijn inderdaad, ja. Zoiets. Stel je komt jezelf tegen toen je aan het begin stond van je viscarrière. Wat je zei in de vaten en kanalen in de buurt, ja. Bij Hogeveen. Wat zou je tegen jezelf zeggen of wat zou je jezelf adviseren? Niet doen wat de rest doet. Dat zou ik mezelf meteen adviseren. Dat heb ik nou moeten leren om dat niet te doen. Als ik dat vanaf dag 1 had gedaan, dan was het misschien beter geweest. Ja, dat zou ik mezelf adviseren. Niet doen wat de rest doet. En als laatste, welk cijfer zou je 2023 geven op visgebied? 7. Omdat het gewoon... Ik had mijn plan voor elkaar, ik had mijn water voor elkaar, ik had mijn stekker voor elkaar. En het seizoen is gewoon kapot gegaan door het weer. Ja. Dat is wat de waarheid is. 2023 was gewoon geen goed visjaar. We hebben gewoon, ik denk dat ik 8 weken gewoon echt heb kunnen doen wat ik wou. En toen was het heel erg heet. En daarna is het nooit meer gestopt met regenen. Dat is wat de waarheid is. Ja, dat klopt. Ja. Dus de dagen dat ik kon waren echt heel goed. Heb ik echt wel kunnen doen wat ik wou. Maar die dagen waren er gewoon niet zoveel. Veel te weinig. Ja. Ja. En dat is zonde, ik had net een nieuwe boot en ik denk, oh, dit en dat. En dan ben je helemaal gelukkig. Ja, de grootste plannen. En dan denk ik, oh no, en dan was het allemaal hopeloos. Even kijken, dan heb ik 10 keuzes. Werpen of trollen? Ik wil alleen maar werpen als ik mijn stekker op orde heb. Dus werpen in het niks. Er zijn heel veel mensen bij die doen een beetje trollen af als niet vissen. Laat me gewoon zeggen zoals het is. Ze zeggen dat is niet vissen. Maar iemand die goed trollend kan vissen, die heeft 100 keer meer waterkennis dan iemand die dat niet kan. Want die komt veel meer plekken sneller tegen, inzichtelijk maken, bla bla bla, waar die beet krijgt, waar die geen beet krijgt. En als die stekker in zicht heeft en die stekker uit gaat werpen, heeft hij een beter resultaat dan die werpende visser. Ja, inderdaad. Dus, je kunt dus de combinatie daarvan is het allerbeste wat er is. Ja. Alleen een trollende vis doet zichzelf tekort, maar alleen een werpende vis doet zichzelf ook tekort. Ja, trollend de stekker zoeken, bij wijze van elke vis een waypoint. Als wij in water pakken, of we nou in Nederland zijn of in het buitenland zijn, dan doen we in 2 dagen niks anders dan slepen, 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 slepen. En na 2 dagen hebben we heel duidelijk een plan hoe we het moeten doen. En als dan blijkt dat de zones heel klein zijn, dan moeten we ze gewoon werpend afvissen. En als die zones groot zijn, kunnen we ze trollend afvissen. En dat geeft altijd een beter resultaat. Ja. Altijd. Kunstaas of doodaas? Boe. Dus. Dat is een lekkere. Als je die vraag aan mij 9 jaar geleden had gesteld, had ik 100% doodaas gezegd. 100%. Maar nu zitten we met kunstaas al zo in de finesse met verschillende dingen en met bewegingen die in aas zitten, in presentatie die je kunt geven. Kunstaas. Veenwater of grootwater? Ja, ik ga zo door. Het veen is dit jaar niet, omdat alles bruin en vies en hopeloos is. Maar het veen is mijn winterwater. Ik vind het zo graag in het veen vissen. Mijn doelstelling is altijd geweest om een 130 centimeter snoek in het veen te vangen. Die is onmogelijk. Er zwemt geen 130 centimeter snoek in het veen. Dat kan namelijk niet. Maar dat is mijn doelstelling geweest. En ik heb nog een paar jaar te leven, dus ik hou die doelstelling maar vol. Het veen is gewoon mystiek. Dat is het veen. Als ik in de wereld kom bij Beltschutsloot en bij de Weerribben. En je vaart daar 's morgens weg en een nevel zit op het water. En je hoort niks anders dan wat riet. En witte wieven noemen wij dat. Die witte nevels over het water. En je komt dan in zo'n poeltje, in zo'n kleine ven, waar het water pikzwart is. En in veen moet je pikzwart water hebben. Als het bruin is, is het vies. Maar pikzwart water is super helder. En als je dat en daar gewoon met een jerkbaitje vist en dat is ultiem. Dat is echt, dan ben je echt, denk je echt dat je in het buitenland bent. En dan zijn de maten helemaal niet belangrijk. Kijk, ik heb in veen ook prachtige dikke snoeken gevangen hoor. Maar als ik zo'n mooie donkerbruine veensnoek heb van 70 centimeter,
Dan ben ik super gelukkig. Vind ik zo mooi. Ja. Ja, en, maar alleen in de winter. Soms kun je er niks, want het is allemaal planten, ja. Troep en ellende en Chinezen en weet echt wat. Ja, inderdaad. Dat is echt hopeloos. Najaar, winter is dat echt geweldig mooi. Dus winter, groot water, veen. Softbaits of hardbaits? Zomer hardbaits, winter softbaits. De fireball of de passieve dobbervisserij? Zomers fireballs, winters passieve dobbervisserij. Handlanding of schepnet? Handlanding, 100%. Molen of reel? Ligt aan de techniek. Groot kunstenaars kun je niet met een molen vissen. Je draait alles kapot. Ja. Dus, maar als je heel ver wilt gooien, dan werpt de molen heel goed. En klein kunstenaars werpt de molen perfect. Ik heb jongens bij die vissen met een rieltje met klein kunstenaars. Met klein kunstenaars heb ik allerliefst een molentje. Allerliefst. Ja. Ver gooien, accuraat gooien. Je hebt een hele mooie hogere inhaalsnelheid dan met een rieltje. Zeker met roofblij is dat belangrijk. Dus ja, het ligt aan de techniek. Kijk, dieplopende pluggen, altijd een riel. Grotere rubbers, altijd een riel. Klein kunstenaars, medium kunstenaars, liefst een molen. Ja. Je kunstenaars aan je onderlijn bevestigen met een knoop of een speld? Met een speld. Kijk, er is ook wel wat discussie over, maar dat is allemaal luiigheid. Want je moet gewoon één keer in de drie visdagen je speldje vervangen. Dat is wat er moet gebeuren. Ja, dat metaal moet en dat doen mensen niet. En dan geven ze de speld de schuld. Ze hebben dat ding van 12 cent er al een half jaar aan zitten. Ja. Dat is wat er gebeurt. Ja, inderdaad. Nooit meer Nederland of nooit meer Scandinavië? Nooit meer Nederland. Een tiller of een console? 100% tiller. Een console, ik ben een oude man, maar een console is voor hele oude mannen. Nee, maar het probleem, kijk, als je snoekbaasvisser bent, of als je alleen maar werpend wilt vissen, dan is een console het allerbeste wat je kan kopen. Omdat je heel comfortabel uit de wind van stek naar stek kunt varen. Zo simpel is het. Maar als je trollend wilt vissen zoals ik dat doe, dan is een consoleboot altijd te langzaam. Want je blijft aan het sturen, op het moment dat je stuurt ben je te laat. Je bent op te luut of af te luut. Ja. Je kunt niks strakker sturen dan met de knuppel op een buitenboordmotor. Dus voor mijn visserij is het 100% dat het een tiller moet zijn. Maar een andere visser die zegt van ja, maar ik werp alleen maar of ik verticaal alleen maar. Ja, dan zou ik ook een console kopen, omdat het gewoon heel lekker zit en uit de wind en comfortabel. Maar dan zou ik ook een dubbel console kopen. Dat je maat ook uit de wind zit. Ja, zo ben je dan ook nog wel. Ja. Even kijken. En dan tot slot had ik je gevraagd om een aanrader voor de kijkers of de luisteraars te geven. Heb je een aanrader? Ja, nou, een aanrader is voor mij. Kijk, we leven natuurlijk een beetje in een tijd dat we... heel veel gaat op internet. En vroeger, toen ik begon, was dat allemaal bladen. Je had wat forums en wat magazines die gedaan werden. Het gaat op internet. Kijk, op internet is het natuurlijk allemaal heel erg sumier wat er gebeurt. Dus, dus mijn tip is eigenlijk altijd om gewoon artikelen te lezen. Als je een visser hebt die de moeite wil doen om iets uit te leggen, is het in een artikel natuurlijk gewoon heel uitgebreid aan de orde. Als ik zelf ook een bepaalde techniek wil hebben, ja, ik heb dan het geluk dat ik heel veel vissers ken, dus ik kan ze gewoon opbellen. Maar als je een bepaalde visser hebt die een bepaalde vangst doet die je zelf ook graag zou willen doen, dan is het dus belangrijk om zo'n visser te volgen. Of die man nou YouTube films maakt, of dat hij podcast maakt, of dat hij artikelen schrijft voor bladen, of voor magazines, of voor websites. Lees die. En daar kun je heel veel informatie uit ophalen. En in de nieuwe wereld moet alles 12 seconden zijn. TikTok en Instagram Reels en noem het maar op. En dat is heel erg leuk om 's avonds te doen, maar je leert er niks van. Maar je ziet alleen maar het resultaat. Ja, echt diepgang heb je niet. Nee, en aan het resultaat heb je nooit wat. Je moet het weten, dat stukje na het resultaat. Want dat is het belangrijkste. Want dan komt het resultaat. En als iemand zegt van... kijk, hier, mooie vis. Ja, prachtig, maar hoe dan? Dat stukje. En dat zou ik iedereen die echt in de visserij zich wil ontwikkelen... aanraden om dat te gaan doen. En als je dan... ook nog de stoute schoenen aan zou trekken en zogene zou durven te benaderen van als je toch nog vragen hebt. Nou, weet ik zeker dat je in 99% van de gevallen gewoon een eerlijk antwoord krijgt. Want er zijn heel veel vissen die niet zoveel geheimen hebben,
als je het maar op een normale manier vraagt. Kijk, ik heb wel eens vissen, mensen die mij wat vragen. En als mensen mij vragen over techniek, of over presentatie, of over hoe doe je dit, of hoe doe je dat, dan wil ik daar in mijn vrije tijd rustig alle tijd voor nemen om dat uit te leggen. Maar als iemand tegen mij zegt, maar waar dan? Ja, dan houdt voor mij alles op. Ja, dat is nogal... Want dat stukje moet je toch eigenlijk lekker zelf doen? Ja. Dat moet ik ook. Ja, ja, inderdaad. Ja, en dat is natuurlijk wel een beetje een dingetje. Iedereen wil tegenwoordig weten waar, want mensen willen gewoon instant succes. Maar dat bestaat niet. Instant succes bestaat niet. Als je gewoon de komende 20, 30 jaar een sportvisser wil zijn, dan zul je gewoon je uren erin moeten steken en je nederlagen moeten pakken, maar ook je overwinningen. Want zo simpel is het. En het een gaat niet zonder het ander. Ook voor mij niet. Nee, er was niemand die altijd... Die bestaat niet. Nee. Als iedereen... Kijk, mensen denken ook wel eens van... Ze zien natuurlijk alleen maar de successen. Je kijkt naar de plaatjes en je kijkt naar de filmpjes en je kijkt... Oh, wow, dat gaat allemaal... In. Maar die springen echt die boot niet in. Je moet daar gewoon echt heel hard voor werken en heel veel voor doen. En heel vroeg voor je bed uit. En koude handen en een zere reet en een eelt op je vingers. En, maar dat is alleen maar waardevol... Omdat het uiteindelijk brengt tot dat. En wat dat is voor iedereen anders. De een wil dit en de ander wil dat. Maar als je dat kunt bereiken wat je graag wil, dan is die hele weg ernaartoe eigenlijk gewoon een groot avontuur. En dan is het op het plaatje rond. Ja, dan sluiten we hem hiermee af. Okay. Heel erg bedankt voor je kennis en je inzicht in de visserij. En mocht je dit nou leuk vinden, abonneer dan even op het YouTube kanaal en volg ons op Instagram.